is weer vrede midden, maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar ben we weer op 3 mei. En natuurlijk heb ik vooruitblikken op komende snijn is het 4 mei. En dan hebben we mij Noorderwien en een heel soort oren meestal. Hopelijk een prachtig mooi bevrijdingsfestival. Vooruitblikken doen we daar dus hoor. Maar we hebben een heel soort orengasten hier nog in de studio. Dus leuk dat je erbij bent. Radio, televisie of internet. In ieder geval op alle mogelijke manieren ben we wel te volgen. Regina staat alweer bij de camera klaar om haar vlog te meiden. Ja. Mijn prachtige jurk hoor. Ja, die heb ik aangehoord, oude snijn. Want toen mocht ik de Big Band erachter mocht ik presenteren. Het jubileum, begin van het jubileum hier. Ja. En dat was wel heel succesvol eigenlijk. Wist je heel zenuwachtig? Hè? Nee, ik ben net zo zenuwachtig, maar ik moest ik nog jongen. Ja, nou, dat ging dan net helemaal niet zin. Maar ja, toen had ik maar Liek achter ons zijn. Je maakt me net hoe Emilie zo Willem zeggen. Dus we gingen gewoon terug. Nee, maar het wie hartstikke leuk. En ik heb ook nog een nightje. Vertel. Nou, we gingen het vorige week over Sipke de Boer. Ja. Is hij het worden? Ah. Had een fan gekregen. Dus yes, gefeliciteerd. Lokwenske, Sipke bij deze. Wist ik de naam waar? Lieke. Lieke zijn? Lieke Tineke. Oké, mooi naam. Nou, Lieke Tineke dus. Nou, gaan we dat ook. Gaan we dat ook even doen? Nou ja, en verder, ja, het is wel een bijzondere dag. Want ik ben Joet dus 25 jaar mem. Jeetje. Ja. Wow, gefeliciteerd Lokwenske. Ja, ik zit het samen, want nou ja, goed, het is al je wel bekend dat mijn zoon er net meer is. Maar ik wil worsten en ik wil echt orders op het hert drukken. Ze ben bij hem. Dus blijf vooral die jiddies vieren. Nou, dat wil ik even zeggen. Mooi zijn. Nou, klaar. Feestje bouwen? Ja, en 4 mei, had ik zin in. Ja, nou dan geef het nog dat komt helemaal goed. Komende snij is het best 4. Nog een warme jas hoor, maar we gaan ervan uit dat het lekker droog is. En we maken er in ieder geval een prachtig festival van. Ik ga naar de eerste muzikale act van deze middag. Van alles dit je nou, contrabas, gitaar, van alles. Hoi. Frias. Frias. Ja. Is dat een betochte naam? Is dat een bestaande naam? Het is een hele oude naam, de oude benaming van Uus Friesen. Ja. Dus, Het komt echt uit de boekenwij. Het komt uit de boekenwij, ja. Stel je zelf even voor. Wie zijn jullie? Nou, Ietsje op de viool, Paulus op de accordeon, Kees op de gitaar, Douwe op de grote contrabas en ik ben Gjalt. Ja, en we kennen die natuurlijk ook van het scootjesiel, maar zeker ook van een grote muziek. Je bent nou net zo lang bezig met deze groep, hè? Nee, je bent wel vrienden hier bij wie mij begonnen. We zijn van wie wil zijn we zijn, omdat we natuurlijk alle jaar als muzikant ik wil wat connectie met elkaar hadden zijn van laten we eens wat nice bedenken en dan in het Fries eigen noemers, eigen muziek en dat een beetje op een theatraal wijze muziek te vertolken. Ja. Lekker man. Ja. Helemaal nice. Zullen we eerst noemen doen? Dat doen we. Welke is het? Friesk bloed. Ja, natuurlijk. Live in Noorderwien, Frias. Hele loften, wiet en rom. Als ik weer in Friesland kom, dan jongt een pad van mij. En door mijn nieren streelt mijn Frieske bloed. Boez het mijn het, hele loften, wiet en rom. Als ik weer in Friesland kom, dan jongt een pad van mij. En door mijn nieren streelt mijn Frieske bloed. Boez het mijn het. Het ging uit naar de vente, naar de grote raad. Rek ik Friesland kwijt, het liet mij koud. Hoe vreemde ierde als grauw onder mijn voeten haar. Alles wat mij vreemd weer, dat lukt mij zacht. Ik als Friesland bezet weer en door heerske waard. Op de kleine droom, die oren paard.
Zaha ik mij viel en sjong mijn Frieske aard. Kan niet opstaan, eigens hoe ik aan. Hegeloften, wiet en rom. Als ik weer in Friesland kom, dan sjong het pad van mij. En droom mijn hieren, streemt mijn Frieske bloed. Boezet mijn het, hegeloften, wiet en rom. Als ik weer in Friesland kom, dan sjong het pad van mij. En droom mijn hieren, streemt mijn Frieske bloed. Boezet mijn het. Zat de Friesie in vrije nimmerboom. Vrij als het grutsk op het eigen wies. Zit dat ik nog in huis, stier wij nog zo in de brood. Liet geen tijd verlengen, want als beste oud. Hegeloften, wiet en drom. Als ik weer in Friesland kom, dan sjong een pad van mij. En droom hier een streep mijn Frieske bloed. Boezet mijn het, hegeloften, wiet en drom. Als ik weer in Friesland kom, dan sjong een pad van mij. En droom hier een streep mijn Frieske bloed. Mijn het is vrij. Het is vrij. Het is vrij. Frias, Sjoerd, te gast bij ons. En ze zetten het muzikaal in ieder geval dit programma uiteindelijk Douwe Dijkstra. Ja, hoi. We hebben regelmatig contact met oren, artiesten. Maar Ja, zeker. Ja, maar wat hoor, zeg. even hoe die zelf, want toen hast met nog een van de leden ooit in het kratje zitten. Loop. Dat is mijn Kees. En met Gert Bos, ja, dat nou weer in de jaren 80. En, daar hebben Dat we... is wel een beetje terug in de tijd. Ja, die hebben nog wat meer hier. Een keer. Ja, maar dat weer mij met lied. Dat weer nog in de harmonie. En dan hebben we de publieksprijs voor mij haar eigen. Een screunt ook Kees trouwens. Ja, het kratje. Leuk. Mijn oren worden, dan ga ik even naar Kees Ta. Al heel lang dwaan in de muziek dus. Al heel lang dwaan, ja. Boel maar een grote pauze. Ja, dat, ontwerk en wat op de bank zitten de gitaar spelen, maar net meer. Beetje tokkely. Beetje tokkely, wist wel. Net in de maat en zo, maak het net uit, wist wel. Dat Douwe kwam en die zei van, heeft ik zin om weer in de band te spelen? Nou, Even twijfelen, even maar nadenken. ik denk, laat ik dat toch eens bezieken. Ber. Nou, en het is hartstikke leuk. Maar met kratje, hoe lang had dat bestaan? Oh jee, hoe lang het bestaat? We hebben al heel lang spelen. Voordat wij een beetje van het weg kwamen. We spelen wel heel lang. We hebben wel zo'n 15 centje hier spelen of samen al gehoord. Op het laatste cd'tje maken. Want die hebben Omroep Friesland ik wel regelmatig nog wel draait werd. Ja, en toen is het op een gegeven moment is het stoppen, helaas. Ja. En wie er voor het kratje al een muzikaal leven of niet? Of wie dat de eerste band eigenlijk? Ja, dat was de eerste band en ik kon nog maar nauwelijks gitaar spelen ik eigenlijk. Ja, had ik hier krek leerd. Aldoende leert mij toch? En zei, ik heb wel een band beginnen. Ik zei, nee. Help. Help, maar toch die. Ja. No Frias. Dus een beetje, lekker de volkhoeken wat in. Ja. Dat wie altijd wel de voorkeur. Ja, zeker. Dat is wel mijn muziek, ja. Mooi man, goed. Praten we straks verder over. Wat wil je hem noemen nou? Ja, nou dat zeker correct even uitlezen. Oh, graag, ja. Zo, dat zei ik al, wie had natuurlijk een beetje een filosofie achter wat we al doen. En natuurlijk Kees is ook een begenadigde tekstschrijver. En Douwe die doet zijn bijstrek heel bot in. En wie bezieken mij snel dat ik wel eens wat op een oren implantatie. Maar dit volgende nummer, had Douwe het nummer schreeuwen. En zo Douwe die komt er nog wel uit de woorden bij Willem. Du was het net al, maar dat is zijn rootswoord. Maar hij is opgegroeid. Dus een beetje hek en tijn in snits. En waar er hem ook een beetje onergert, dat is die fontein die daar in snits zit. Ja, oké. Dus daar gaat het door. En daar had nou een mooi nummer kunnen, dus. Het Sneken Fonteintje. Ja, nou, dan zijn we even goed. Jere, met die tekst hoe het. Ik vergeet niet nog naar. Je mag gewoon maar even uitlezen. In het nummer dus. Frias, Jere live in Noorderwien. Fonteintje, lieflijk en zacht. Daar stopt zijn sokkeltje in een snekergracht.
Sprenkelend zien water over en weer. Fonkelend zien oogjes heen en alweer. Fonkelend zien oogjes heen en alweer. Burgemeester, burgemeester, fut met dat ding. Het staat voor mijn ramen, dat heeft geen enkele zin. Zo lelijk als de nacht. En te groot bovendien. Ik geef niet een slokje, als die vandaag maar verdwijnt. Ik geef niet een slokje, als die vandaag maar verdwijnt. Fonteintje, lieflijk en zacht. Danst op zijn sokkeltje in een snekergracht. Sprenkelend zien water over en weer. Fonkelend zien oogjes heen en alweer. Fonkelend zien oogjes heen en alweer. Dat is ons goed recht. We weten wel een plekje, het is super slecht. En ik zweer er niet alleen. Zonder dat ik hier sta, kan die ijsbordjes strooien op Antarctica. Kan die ijsbordjes strooien. Antarctica. Fonteintje, lieflijk en zacht. Danst op zijn sokkeltje in de stekergracht. Sprenkelend zien water over en weer. Fonkelend zien oogjes heen en alweer. Fonkelend zien oogjes heen en alweer. Toerisme, het in wat. Een praamvol Chinezen en die rode kat. Varen, de gracht, dat ding helemaal plat. Ja, die zien we nooit meer terug. Die zonken in het gat. Die zien we nooit meer terug. Hij zonken in het gat. Fonteintje, lieflijk en zacht. Danst op zijn sokkeltje in de stekergracht. Sprenkelend zien water over en weer. Fonkelend zien oogjes heen en alweer. Fonkelend zien oogjes heen en alweer. Kunstner, doe grutte kloot. Doe pas een kopiegek uit die eigen voort. En het heeft ons bakken met geld kost. En wij als sneakers, ja, wij binnen de klos. En wij als sneakers, wij binnen de klos. Fonteintje, lieflijk en zacht. Daar zit op zijn sokkeltje in de stekergracht. Sprenkelend zien water over en weer. Fonkelend zien oogjes heen en alweer. Fonkelend zien oogjes heen en alweer. Mensen, beste mensen. Ja, het feit dat is geschied. Het fonteintje staat blier tussen het publiek. Blij en tevreden, zie hem daar nu staan. Mooi in het zicht, voor de waterpoortje aan. En mooi in het zicht. Voor de waterpoort zien we aan. Fonteintje, lieflijk en zacht. Daar stopt zijn sokkeltje in de stekergracht. Sprenkelend zien water over en weer. Lonker met zijn oogjes naar meer en naar meer. Lonker met zijn oogjes naar het Sneekermeer. Frias, Blue Lekker Steen, ik kom zo weer bij hem, want ik zie intussen even achter de bar. Met droge wast en camera's hier al hier, maar Regine die hartstikke druk is. En wel heel leuk, Willy Boonstra die het weer eens even del komt. Zo nou en dan doet ze dat. En je hoort, ja, het kon hartstikke net oors. In verband met Erwin Nijhoff natuurlijk. Hè. Nou, wat denkst?
Hoe lang bist u, om even in de tijd te doen, fanclub-voorzitter west van de Prodigal Sons? Hè? Wie dat doet iets? Nou, dat ga ik 8 jaar achter elkaar. 8 jaar. Ik volg je Erwin al van een jongetje 93. Ongelooflijk. Hè? Ja, toen ik hem voor het eerst heerde op 3FM bij Henk Westbroek in de uitsturing. Toen weer er nog een mail of zo. Hoe hast u hem toen benaderen? Nou, toen belden we nog gewoon. Maar toen kwam ze dus ook achter een telefoonnummer van hem. Ja, maar ik hoorde zijn stem toen op de radio, op 3FM. En toen, nou ja, we belden vroeger dan altijd naar de put. Ik weet net dat... Bij de platenzaak. Ja, die platenzaak. En daar bellen ze heen als het wat witte woorden. En toen joeg hij me het telefoonnummer van het management. Oh. En dan ga ik dat bellen. En dan kreeg ik toen een heel pakket optredens daar stuurd en een cd. En die had maanden in de cd-speler zitten tot de stikken hier. Ja, en daarna jarenlang de fanclub draait. Nou, Erwin komt je straks. Die zal met zijn Bruce Springsteen verhaal eigenlijk jong in de harmonie optreden. Maar leuk dus de best. Hoe is het in Holvert? Best genoeg. Ben je al om een zee of hem de dik nog net trostutsen? Het is wel vrij wat wie het. Hoeveel je ben je? Het is vrij wat wie het komt van waar. Het maakt al je nog wat, hè? Ja, nou, ik zit er nu uit. Ik ben zo benijd. Prachtig mooi keuzwerkende. Ja, schitterend. De tweede dame maar nog even. Hè? Ja, ik volg het wat op Facebook, hoe het Jan Ketelaar aan het laatste is. Maar dat weet ik wel wat, ja. Wat er niet is, het wie altijd wat een uithoeken voor mensen. Ja, de Amsterdam naar de boord. En dan is die een bod in belangstelling. 2 weken geleden een mooie documentaire op de landelijke televisie hoe Holvert. Dat is schitterend om die man te zien. Is blieb met alle plan? Ik wel, ja. Ik ben een positief mens, dus ik zie er rijkhalsend nu uit, ja. Ze ben er ook al, is niet een beetje argwanend en zeggen, maar ik had er wel goed vertrouwen in. Zeker mooi, man. Goed. Leuk is best. Pak even wat wasdoeks is en straks Erwin Nijhoff. Want had ze dus jarenlang de fanclub van draait. Helemaal fanclub, jongens, hoe zit dat eigenlijk? Ik denk dat Douwe daar heel... Douwe, best. Of waar je fanclub had. Ja. Doe toch? Oh, maar ik nog. En dat ben hebben we net. Oh, goed zo. Ik ga even naar de 2 muzikanten die ik nog net ontwikkeld hier. Hoe zit het met je muzikale achtergrond? Want hoe lang speelst u al viool? Sinds mijn 6e. Jeetje. Ja, heel lang. En is het ook wat folkie begangen of wie het eerst klassiek? Nee, het is eerst klassiek. En stadig gewoon meer naar de folk en nu al in naar volk. Ja. En andere groepen mee zitten? Ja, meerdere. Nog heel tijd. Nog met deze man, een groep. En nog andere Fries of Ierse volksgroepen. Leuk man. Nice. Ja. Dus man, je bent Waskau en vervelend worden dan gaat ze gewoon weer naar die andere groepen thuis. Zeker, zeker. Is het wat leuke mannenclub? Het is verschrikkelijk. Ja, hè? Ja. Wat zei je? Verschrikkelijk leuk. En hoeveel mensen toezetten? Ja, een stuk of 3 jaar. Ja, een stuk of 3 jaar. Ja. Neem ze eens even. Wiegelswerk om misschien natuurlijk. Ja, hallo. Willehuiske. Ja, Willehuiske, ja. Ik kwam even net op een naam. Willehuiske als er zit. Ja. Doe je überhaupt nog, ja, Wiegels is nog wel eens wat ont reuneren. Reunies. Heel snel dan. Snel. Ja. En de rest? Nou, Willehuiske, dat is helaas ophouden. Ja. En een PR hierom. En, Maar ik maak je wel wat vreemd, want niet eens doe ik er vaak weer de naam op uit het verliezen en die mij dan weer eens op een festivaltje spelen. Dus, ja, dat zouden we kennen. ja, het zou zo kennen. Hè? Ja. Leuke groep zo, hè? Ja, zeker. Ja, dat is lekker mooi, man. Goed, leuk om te binnen. Welk nummer game dan? Nou, je had in... Hij werd iets voor de fontein of nou? Nee, dit is heel wat oors. Dit is eigenlijk wat Elsen hier volgens mij maken had in het lippen. Zo een Ik denk, je bent vrij saai, hè? Ja, nou, ik denk zelfs dat stoet het ik Ja, hè? maken haast wel. Dus ik zal net alle bord verklappen. Maar als je er net over kennen, dan wie een Willehuiske daarin misschien wel heel nedig. Oh, ik ben benieuwd. Live in Orwien. Komt u maar. Filosofisch. Ja. Ik bruts mannig vraljes het, dat jou ik rift ta. Ik bruts mannig vraljes het, won het een brekke sa. Diene het die brutsen om te leven gier. Oren het een kameneer zat vier. Diene het die brutsen om te leven gier op de bestier. En ik weet, het zeer min het brutstek een keer. Je verweer, ja het brekt het nog een keer. Voor de mensen die het net verstaan hebben. I know there are broken hearts, I know that is true. I know there are broken hearts, there's nothing I can do. Some are broke by lovers who did run away. Other lovers simply never came.
Some are broke by lovers who did run away or never came. And I know that it's true, love will break my heart too. And I know there is nothing I can do. Dat jou ik grif daar. Ik brutsmannig mooi is het, gewoon het een rekken staan. Tiene het wie brutsen om te leven hier. Oren het een kamer is afviel. Tiene het wie brutsen om te leven hier. Om meer bestie en ik weet het doseer wie het brutstek een keer. Je verweer, ja het brekker heeft nog een keer. Ken je het al hast? Hij brengt ons hinder van hond. Ik bruts mannen, vrouw is het, dat jou ik drift aan. Ik bruts mannen, vrouw is het, gewoon het een rekke sa. Dieren het die brutsen om te leven hier. Oren het een kamer is afvier. Dieren het wie brutsen om te leven hier al meer bestie. En ik weet dat zeer wie het brutstek een keer. Je verweer, ja het brekt hem nog een keer. Frias. Jongens en één dame. Ik zoek even naar de klok. We gaan draaien oppraten, maar er is nog wel ruimte eventueel voor een vierde noemer. Hij hem nog wat voorradig of net? Of wie dit het complete... Nou, nee, we hadden nog, we zijn mij nog een 13 nummers aan het instuderen. Oké. Dus daar ben ik al redelijk vrij mee. Maar ik weet net of we... Maar net opbouwen, zei Kees. Nee. Dan lid we het hierbij, dank u wel. Altijd klaar, graag. Schroeven dus, dat ben de plan, voorlopig? Nou, we hadden dus al een heel prachtig schreeuwen en die ben Maar oorschroeven of je mag nog instuderen? Nou, de opbouw van het instuderen. We hadden, ja, maar het is zo weer bij de fine-tuning van, nou, ik denk, deze draai die ik heb dus, nou ja, wel, ben ik heel nieuwsgierig wat de meesten ervan vinden. Want je Ik vond het hartstikke leuk klinkt trouwens, bij deze. Ja, en we hadden dus nog een 12 nummers die, nou ja, dan willen we zien, nou ja, wat zullen we zeggen, ergens, over de weekend zei Douw. Ja, Douw is altijd heel rimpel, hè? Dat is, en Kees is wat rastiger. Dat is, we zijn een beetje in balans. Hè? Ja, daarom, je maakt het ziek in hij liek weg. Goed, druk mij opbouw dus. Douwe, rustig. Rustig. En dat is ik. Ja, dat is zo, ja. Vriend, dank u wel jongens. Hartstikke mooi, ja, super. Jongens, een applaus, ja! Het is leuk hè? Ja, volkmuziek, bloedvolkmuziek, maar het is wel lekker. Ik vind het hartstikke leuk. En Gjalt die had ik zo'n leuke mimiek, hè? Op die camera. Energie. Ja, energy. Nee, ik vind het hartstikke leuk. Ik heb nog wel een nummertje hier op, maar ja, dat zit er nou even net in. Nee, maar dat hoeft ik net, jongen. Dat komt toch even goed. Ja, dat is ik zo. We gaan straks terug, want we gaan echt al, ze staan de zon op naar het Nijs. En dan krijgen we nog een optreden hier van Matt Perman. Zal ik het goed uitspreken in ieder geval. Het is Maarten, mijn naam, zullen optreden. De Bukitio Brassband. Erwin Nijhoff, we gaan nog volle meer gasten. Tom in Bijborg, nog uit Greenslandwijk. Dus wat dat onbelangrijk, bloed er lekker bij. Radio, televisie of internet, mij Noorden weer live. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland, Noorden weer live. Ze zijn nog even aan het soundchecken. Martijn hebben we nog Martijn, hoe ver zijn we? Dat hangt van de heer af, dat hangt van Dolf af. Dolf mij wel even nee, we gaan even een plaat draaien. Ik weet dat er een plaat clear staat, maar dan draaien we even de plaat. En dan komen we Asis weer om vanuit de studio. Noorden weer live. We draaien net vaak plaat, maar soms mij even in verband met soundchecks en dat soort zaken. En we gaan net de mensen in de studio. Hij is on tour. Ik ben bij hun trein en sinds ik hem er even bij. Had een nieuw album met Matt Perman. Ik zal even vragen if I pronounce your name well, or does it sound different when you're at home? A little bit different, but I like it. I like it. It's good. Who did you bring with you? Because I heard 2 times the name Matt. We got Matt Ingram on the cello. Hey Matt, how you doing? Very good, you? Okay, great man. And we got Edward Bell on piano. Okay, where are you from? From England? From London. London. Yeah, London town. And how long did you play music? Where did it start?
started writing music about 8 years ago, and then we've been playing live for maybe 6 years. Yeah, and this is the end of our European tour this weekend. Nice, man. Where did it start? In the pub or just at home? At home, yeah, definitely for years, just at home in a bathroom because the acoustics were nice. So I sounded Also the same. yeah, I sounded a lot better than I thought I did. Yeah. You're now touring. Which countries? So we're doing UK, France, Germany, and Netherlands. And then the Netherlands, we're supporting Haven on their tour. Oh, that's a nice group. Yeah, amazing, lovely guys. All about your new album, isn't it? Yeah, all about. We just released Memos, the new EP, which came out about 4 weeks ago now. So we're just going around playing the songs from that, really. Yeah. We're going to talk about that album. Did you work long on the album? Yeah, the album took ages to record just because we wanted to get the sound right and all the instruments needed to be sort of organic. So we travelled like 8 hours for the right grand piano for one track and then, different parts of the country for other parts. So yeah, it took a long time, but it was good. It's worth it. He's out now. That's great. Okay, what's going to be the first song you're going to play? Oceans. Matt Paramount, live in Noorderwind. She's already left unspoken what is in us. Embrace the moment of the perfect time. It's bound to come out. This is not the calling or the feel it's mine, and I'm already found. You could call this time hopeless in my choice now that I wait up. So come back home, my darling, and I'll brave out the storm. So come back home, my darling. It's crazy this I know. Come back home, my darling, and I'll brave out the storm. So come back home, my darling. It's crazy, this I know. Can promise where you'll end, 'cause in the dark you won't be in my hand. But I've fallen for her freedom mine. Will awake when you call. This is not the calling or the feel is mine, and I'm already found. And you could call this time hopeless in my choice now that I wait up. Come back home, my darling, and I'll brave out the storm. So come back home, my darling. It's crazy, this I know. So come back home, my darling, and I'll brave out the storm. Come back home, my darling. It's crazy, this I know. So come back, darling, come. So come back, darling, come. So come back, darling. So come back, darling. Back, darling, come. So come back, darling, come. So come back, darling, come now. So come back, darling, come now. So come back home, my darling, and I'll brave up the storm. So come back home, my darling. It's crazy, this I know. So
come back home, my darling, and I'll breathe out slow. So come back home, my darling. It's crazy, this I know. Thank you very much. Wauw. Piekenvel, Goosebumps. Nemen ze het ook wel. Ik ga even naar de man die achter de vleugel zit. You were looking very long for a good piano in England, but is this the right one? It's beautiful. Yeah, you like it? It's one of the nicest pianos I've played. It's always hard in the studio because it's warm and then it's cold and sometimes it doesn't sound good. But today he has a good day. Yeah, it's dry enough. You can buy it if you want. No. Thank you, man. Again, even I met Tamart, die had zijn album dus het in the Dutch review, somebody compared you with Ben Howard. That's amazing. They're wrong in every way. Okay. No, he's incredible, and he's he's a big name. He's a massive inspiration for me as well. So I'm super. You know the guy. Yeah, he's amazing, and I listened to him all growing up. And when I was learning to play guitar, he uses so many alternate tunings, which are incredible. Which is why I'm tuning my guitar now. Inspiration from him. So yeah, mainly Ben Howard's a really big inspiration. Okay. Well, somebody compared it in the review of your album. You told me 8 years ago you started with the music. What was why? I think I started because I realized that I could sit in my bedroom and all the ups and downs in my life I could deal with by just having a guitar in my hands and singing. And I started doing covers because I realized it helped me through the day. And then when I realized that I could write my own stuff and even just rubbish little lyrics, it helped me get over whatever I was thinking, the highs and the lows. So then I just never stopped really. And then is it still the feeling you have about your own music that you're gonna sit down and I had an awful week or I have a great week, I have to put it in a song? Yeah, massively. I always do that. And for now, I wrote these songs for me and they help me through moments in life. And that's what Memos is about. It's about the ups and downs and a sort of diary of my life. So I write for me and they help me. So that's why. And now we get to release them to the world, which is fun. You released it with an album, V2 Records. Yeah, Did it change a lot for you when you? There are not a lot of musicians who sign record deals anymore in 2019, but you got one. Did it change a lot? It did. It was amazing. I think we did it for myself for so many years, and then V2 got on board, and sort of big up to V2 because they're incredible and they work really hard, and we're really lucky to be with them. But it did change, I think, and especially everything's online now, so the streaming has gone up, which is fantastic. Our reach everywhere, which is great. So that's really fun, and they've put me in far more places in the Netherlands and around Europe. So we love playing here. So they've done a good job. You ready with the tuning? I'll give you 1 minute. I give you 1 minute. I go to your musical brother, Matt. Matt, how you doing? You alright? What's this kind of cello? The kind of cello? Yeah, is it? I actually got it valued last year. It's a French cello from 1850. Serious? Yeah. And so it's very interesting to go and get your cello valued to find out where it's from. How do you get it? Was it in a shop? Or? So this cello I actually rented off a scheme called the Benslow Trust in the UK, which is a scheme where retired musicians actually donate their instruments for younger players to actually learn on. That's a nice idea. But then so you basically get it for the duration of your education, and I actually arranged to buy the cello off the owner once my education was over as well. So I bought it last year, which is great. So that's now mine. How does it work because you're on tour and you go traveling? And you have a very nice cello in a suitcase. Do you worry a lot about it? Yeah, so it's taking a cello. I've never taken it on a plane before. I'd be too scared to. Yeah, way too scared to. But traveling in the Ford Fiesta, the luxury. And plenty of space. Yeah. In a couple of years, you will come here with a limousine, and then you can put it over there. Okay, one day. Is it okay? It's all done. What's the song you're gonna play? It's called Too Far Gone. Okay. Live in Noorderveen.
and bottom scars. Tore yourself down in every bar. You taught yourself to dance along the river. You see yourself in the over skies, and you walk through a mist you made yourself, but you pressurized your mind. So are we too far gone? So are we too far gone? So are we too far gone? Are we not bound by the same old claw? So anyway, you've turned me back. When you're bound to hear all another's cry on the road and you brave the night, now you call out loud, where did I go there? And who's I to know to see my home through the glass on another's road, and I see her in the sunshine. I'll wait, 'cause I will wait to see. So any way of turning back, 'cause are we too far? Are we too far gone? So are we too far gone? Are we not bound by the same law? So anyway, you've turned me so anyway, you've turned me so anyway, you've turned me back now, 'cause I'm not bound by the same old claw. So are we too far gone? So are we too far gone? So are we too far? Anyway, turning back. Wow. Goed, zing je nou nog een derde nummer aan? We're gonna treat the third song, if it's possible. Ja, yeah, sit down there, please. Regine, mooi hè, dit? Ja, wat te gek, hé. Ja. Mooie vestjes. Ja, uit Amerika? Nee, Engeland. Engeland? Londen. Londen. Ja, in Londen zit natuurlijk een hoop talent. Ja, dat is wel is een hele handige opmerking, toch? Ja, heel handig. Hartstikke handig. you raised in London? No, I was actually raised down south. I was near the coast, but I've lived in London for about 9 years. About study or work or lady? I moved there to work. Well, to study. I went to university in London and then I've never left. I do love it, yeah. Hey, you told about the album Memos. It's out now and it was a long road to go. Yeah, also the writing of the songs? Yeah, because what I did was I realized that I'd all these little memos, these little songs I started writing over the last 8 years, I recorded them on my iPhone. And I realized I had sort of 800 clips, which were, I guess, like a musical diary of my life, which is why I called the EP Memos, because I picked 5 tracks from the last sort of 3 years, which meant a lot to me. So the writing is just over quite a few years, and we just picked the right ones. And this is Promise, the one we're going to play next, and that's on the EP, and that was a really important one that we played on a beautiful grand piano. So we travelled
about 8 hours across the country to find this old German. Where did you find it? Yeah, we found this one. Yeah. We went to this amazing chapel in Norfolk, and it was this 150-year-old German grand piano, and it went out of tune really quickly. So we had a tuner make sure the tuner was around, and we recorded it. We recorded there. So it's a big process. What a great story. But there were 800 memos, so that must be a very chaotic process to pick some ideas out of it and then make an EP of it. Yeah, it's tough, but I think it was what was really key to me and my head at the time. That was when I was deciding which tracks to put on there. It was what's hurting me, what's making me happy, and that's why I picked the tracks. So, what's the song you're gonna play now? It's called Promise. Okay. Dames en heren, live in Noorderwind. Cause I never saw it coming in the best of days. Found cold-hearted, but where I stayed. Didn't see her in the foreground. I was bound to such a doubtful moment. My fear of sudden turns in the depth of night. Who'd have thought no sleep would open up my mind? Such boldness turned a flame to break. My coldness did burn. Cause I promised I remained hard. Cause Eden's stone. And it was her grace that called and saved my heart in the battle. I'm going to take her and my heart beat free. I left my promise in the wind. I left my promise in the wind. Now I'm going to take her. Promise in the wind. I left my promise in the wind. I thought I would stand alone as far as eyes could see. I think freedom of a sea, but with no home to speak. I from feeling in the distance. I knew it had a meaning. And I found myself believing it was all made up. And my eyes caught beaming back when she lit up. And I see her in my foreground. Cause I promised I remained hard. Cause Eden's stone. And it was her grace that called and saved my heart in a battleground. I'm gonna take her lead. Let my heart be free. I left my promise in the promise in the wind. I won't take her lead. Let my heart be free now. I left my promise in the wind. I left my promise in the wind. Oh no, no, no. Take her lead. Let my heart be free now. Let my promise in the wind. Let my promise in the wind. Oh, I'm going to take her lead. Let my heart be free now. Let my promise in the wind. Let my promise in the wind.
Thank you. Wauw. Met Pyramids, album is uit, EP, memo's, heet hij in ieder geval. You told us you're in the ending of the tour. You're now going back to home? Or? No, so tonight we play in Groningen. Groningen. With Haven in the Oosterpoort. Oosterpoort. I said that. It's a very nice venue. Oh yeah, we're looking forward to it. And then tomorrow we play in Ermelo, and then we're done. And that's it. After the last month and a half, we're done. Okay, and then chill out, or we're gonna go sleep. We're gonna go sleep for a while. Lots of out. Thank you for your coming. It was very nice. Goosebumps. Thank you very much. Thank you so much. Met Pyramids, memo's, zie ik het op. Op alle mogelijke manieren is hij wel te volgen hier natuurlijk. En ik hoop dat hij weer eens te gast is hier in Noorderwien Live. We gaan op naar het Nijs. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien Live, Noorderwien Live, Noorderwien Live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur alweer van het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar komen mensen die gaan weer voort. Want die moeten naar de Grange, Oosterpoort. Bij mensen die komen erin. Mensen die winnen van de morgen petit al. Die zijn hartstikke kleren. En Regina. Bokito. Erwin Nijhoff is de gelukkig. Ja, en Erwin is er ook. Dat is heel leuk voor Willy, hè? Ja. Want Willy is natuurlijk speciaal voor Erwin Kam. Ze wil aan ze nog wel even knuffelen en tuut gaan, ja? Kom ik een beetje voor u, zei ze nou. Ja. Oh, ze komt echt voor u? Ja, voor de bedroegen was. Voor de bedroegen ze. was, die we altijd delen. Ja, en Night, dan stuurt ze me altijd weer berichtjes op Messenger. Oh, wat weer mooi, hè? Ja. Nou ja, goed zo. Maar Bokito, die heb ik voor het eerst zien in de Westerijn, met het dorpsfeest. In de Westerijn? In de Westerijn? Steeds ik het net goed? Westerijn, nee, Westerijn. De Westerijn. Lekker Ga door. Ja. Dus, maar toen rond ze de vrije roen, die heel vrije belevenis. En ik snapte namen Bokito nog net heel dom, maar misschien kun je erachter komen. Ik hoor het even in de groep. Gaat goed, heel nota. Ja, het gaat goed, toch? Ja, mensen hadden gelukkig thuis niks van trauma. En wij hadden zo'n beetje, we houden camera's kapot hoor. Fjouwe dingen in de regieroom is kapot. Ik rent je in een televisie hoor. Ja, hou maar op. Dus aan daar is het je. Maar goed met mij, joh. Ja? Ja. Zo goed. Wij zijn heel gevaarlijk. Maar ik wil nog wel weten. Oh, ik ga even. Stijf zou weer staan voor. Hoe is het? Hallo, Anita. Hallo. Martijn. Hallo. Tjerk. Jeppe. Jeppe. Hallo. Hoi, Koos. Mireille. Hoi, Siebrecht. Jelmer. Marre. Goeie, Simon. Er is nog een drummer. Drummer! Hey, Martijn. Stek in de vinger op, waar ik hem uitlezen. Waar had het betocht om Bokito Brassband te nemen? Ja, sorry. Ja. Doe maar eens het uitlezen. Nou, wij horen eigenlijk heel bos van bananen. Dus, en Bokito's, die graag bananen, no? Hoe vaak krijgt die flauwe grappen? Altijd. Dan tekst ik serveer alvast even voor. Ja, precies, maar daar maakt ze een beetje gebruik van, hè? Je ziet wel hele mooie bananen op het shirt en overal gaan wel bananen. Maar ik dacht, Bokito staat voor kracht, voor de buik en hoppa! En daar stie je hem ook wel voor passie voor de muziek, denk ik, of niet? Absoluut. En een feestje, meidje, hè? Ja. En dat kan Bokito's vast ook heel goed. Zullen we het eens initiëren of dat lukt? Zullen we dat even doen? Praten we straks nog wel even over hoe het al je zit en wat je maar je wil in het leven. De zin van het leven is muziek, meidje. Toch of net? Absoluut. Wat is het eerst? Noem maar wat je doet. We gaan eerst Diesel spelen. Ik ben ervoor. Live in Noorderwien!
We hebben het al een beetje voorspeld dat dit een mooi muzikaal feestje wordt. Dus dat is het zeker. Maar een heel soort, oké, we zien naar het instrumentarium, saxofoon. Zit je elkaar net in de wei eigenlijk? Nou, valt mee. Hoe zit dat? Die is het grootste, hè? Dus die staat dat een beetje... Komt ik de meeste volume eruit of niet? We kunnen proberen, maar vaak wel, ja. Hey, hoe heet het? Want dit komt een beetje uit de free jam hoek, toch? Ja. De oorsprong van dit orkest, toch? Ja, daar komt wel de oorsprong bij, maar we zijn nou zelfstandige band. Dus mensen kunnen nu eigenlijk inhuren en voor feesten en partijen. Ja, en ik op stritten, want ik zeg foto's van hem, dan merkte echt letterlijk op stritten in de spelen. Ja, we spelen vooral in de zomer op straatfestivals en festivals. En we hebben geen podium nodig, we zijn een band zonder stekkers, dus we kunnen gewoon overal spelen waar we willen. En wat voor achtergrond ga je? Braasbands, Havabra, Hoek of just net? Nou, ik ben in Westereen begonnen, die ons genoegen. En toen ben ik nog eens famke. Nou ben ik hier. Dus. En hoe bist je zo bij hun te lonen kwam? Of bij deze groep te lonen kwam? Nou, we zijn eigenlijk dit starten en we hebben nog net zoveel ervaring met improviseren en zo. Dus dat gaat dus nou hartstikke goed hoor. Dus het is hartstikke leuk. Ja, mooi man, spannend dek. Maar je nou dus echt op paard. Dan gaan we naar de oude grutste daar. Dit is wel een hele grut, hè? Ja, bariton, de bas. De bariton, de bas, hè? Hoe lang had dit al? Deze heb ik nu een jaar. Ja, ik moest een nieuwe. Ik had de vorige van mijn docent. Maar ik speelde vroeger in Ananas van Kees Romers. En toen speelde ik ook al de bariton. Ja, ze hadden te veel altsaxofoons. Dus toen moest ik wel. Ja. Uit welke hoek komst toe, hè? Muzikaal, jongen. Als je bij een groep of orkesten zit? Ja, ik heb hier voor 4-5 jaar bij Ananas gezeten. Altijd in Leeuwarden. Ik zit nu bij 2 andere bands. Daar speel ik een wat kleinere rol. Maar dat is ook leuk. Ja. Dit is wat te gek, hè? Ja, dit is vet. Blue Steen, jongens, op Blue Hingien, chill, successen. Net de 4 voor erin. We gaan naar mijn volgende gast. Die speelt Jong in de Harmonie. En dan zal er een van zijn grote muzikale helden in ieder geval een eerbetoon aan. Muzikaal, want hij is er weer eens lang niet gezien, meneer Nijhoff. Ja, ik ben er weer. Ja, ik vind het leuk om er weer te zijn. Hoe is het bij jou? Ja, goed. Ja, het is druk. We zitten nog een beetje het laatste staartje van de tour. En een boel, daarnaast ook nog heel veel andere dingen, allerlei optredens. Dus het is momenteel wel even topdrukte, maar het lukt allemaal. Vanavond Harmonie, wat je zei, een hele tour inmiddels al achter de rug met Bruce Springsteen, die centraal staat. Hè? Ja, dat klopt. Ja, dat is een van mijn grootste helden. En sinds The Voice of Holland heb ik aan meegedaan. Mensen die me niet kennen, ja, in de jaren 90 bij Prodigal Sons een succesvolle tijd. En de Pinkpop gedaan, overal gespeeld. Maar toen, op een gegeven moment in 2011, eigenlijk toen was mijn carrière wat ingezakt. Toen ben ik een Voice of Holland meegedaan met The River van Springsteen. Auditie, en dat sloeg eigenlijk goed aan. En uiteindelijk finale gehaald. En eigenlijk in het verlengde daarvan word ik af en toe voor Springsteen-projecten gevraagd. Nu in dit geval Legendary Albums Live, Born in the USA. Gaan we dan doen, maar ook heel veel ander Springsteen-materiaal. Maar een gigantisch groot album in die zin van hele mooie nummers, maar vol met hits. Ja, een en al hits. Commercieel zijn grootste klapper eigenlijk. Ook gedeeltelijk zijn beste werk, maar ook zeker niet al zijn beste werk. Hij heeft natuurlijk zoveel mooie andere dingen gedaan, los van dat album. We gaan straks verder praten over de voorstelling van vanavond dus. Even over Prodigal Sons. Ik had hier 3 weken geleden nog 2 oude muzikale maatjes voor jou te gast. Die jongens die in Bukkers spelen tegenwoordig. Nee, dat klopt. Dat was ongeveer de laatste 2 jaar... Ja, je hebt verschillende bezettingen gehad. Ja, klopt. Dit was eigenlijk tussen 91 en mid 97 heb ik onder die naam geopereerd. Ja. En dat was een wisselende formatie. En de jongens van Bukkers, drummer en bassist, die hebben er ook 2 jaar bij gespeeld. De laatste 2 jaar eigenlijk. Ja, nou, die had ik. Dat is wel leuk. Ik bedoel. Kleine wereld. Kleine wereld. Ja, en we worden oud, dacht ik. Ja, dat ik vrees van wel. We beginnen over vroeger te praten. Ja, ik heb je nog gezien in dat bandje. Goed. Bruce Springsteen in de Harmonie. Ik denk dat het ook een voorbeeld is, want ik hoor wel eens vaker en ik zie wel eens vaker wat natuurlijk tegenwoordig in de theaters. Ongelooflijk hoe dat tribute gebeuren, hoe dat gegroeid is. Ja, het is heel mooi en tegelijkertijd is het ook weer heel jammer, want ik schrijf ook eigen liedjes en er zijn heel veel muzikanten die dat doen, ja, die schrijven ook eigen liedjes en ja, dus het is eigenlijk, ik vind het mooi en het is jammer dat toch de eigen materiaal steeds meer op de achtergrond raakt. Ja, dat is apart. Bij sommige artiesten. Ja, nee, maar zo is het momenteel wel. Want, maar ook heel veel succes, want laatst ook in Leeuwarden, Sale Schaaf. Stonden rijen dik in de straat. Gewoon ouderwets, volle bak. Voor een Queen tribute band. Ja, daar moet je je voorstellen. Heb je er ook 180 van? Ja. Maar het is wel de tijd. Zou het een golfbeweging zijn? Ja, weet je, dit is natuurlijk ook geweldige muziek. En, dus of een Springsteen, Queen of Pink Floyd, of weet ik veel.
dat blijft tijdloos. En die kwaliteit, en vooral als de artiesten in kwestie niet elk jaar een tournee hebben, of heel lang niet op tournee zijn, of helemaal niet meer bestaan. Ja, ik kan me voorstellen dat mensen dus zoiets hebben, hoe voelt dat? Ik ben ook wel eens naar een tribute band geweest. Ik dacht van, omdat ik die muziek dan kende, maar ik had het nooit live gezien en die band die speelde niet meer. Dus dat je toch een beetje het gevoel wil hebben van, hoe had dat kunnen zijn als ik er live bij aanwezig was, denk ik. Maar je hebt in ieder geval de Bruce vibes. Straks praten we nog even. Welk nummer ga je als eerste doen? I'm on Fire. Nou ja, over hits gesproken. Bruce Springsteen live in Noorderwijk. Klinkt stoer, hè? Maar het is gewoon Erwin Nijhoff. Ja. Girl, is your daddy home? Did he go and leave you all alone? I got a bad desire. Oh, I'm on fire. Tell me now, baby, is he good to you? Can he do to you the things that I do? Oh no, I can take you higher. Sometimes like someone took a knife, baby, edgy and dull, I cut a 6-inch valley, middle of my soul. At night I wake up with the sheets soaking wet and the freight train running through the middle of my head. Only you can cool my desire. Oh, I'm on fire. Oh, I'm on fire. Oh, I'm on fire. Het wie in die een gigahit. En hij waard vertolkt door Erwin Nijhoff aan nog een noemer. Erwin, even over Born in the USA. Je zegt het is een soort statement in de muziek is dat. Ja, ook wat het mooie verhaal vind ik ook altijd nog. Het klinkt ook als Born in the USA, een heel krachtig nummer. Dat zou ook opgevat kunnen worden als zijnde pro-USA. Alleen Let's make America no laat maar. Ja, great again. Ja, zoiets. Ja, en dat trapte Ronald Reagan, die trapte daar dus in. Want die dacht van, volgens mij was het Reagan, of was het nou Bush? Een van de twee. Maar die pakte dat nummer als anthem van jongens tijdens de campagnes, zeg maar, van de politieke campagnes. En Springsteen was hartstikke kwaad dat dat gebeurde, zeg maar. Want hij had echt zoiets van, dit is een aanklacht tegen de USA, weet je wel. Zo van, moet kijken wat we allemaal flikken in Vietnam en dit en dat. En nou ja, goed, het was gewoon een soort protestnummer eigenlijk. Dus dat was wel grappig. Dat veel mensen die denken, oh, Born in the USA. En dat is het natuurlijk ook. Een geweldig meeblaren en knalnummer, maar de oorsprong is eigenlijk heel zeer kritisch, zeg maar. Ja. Even naar vanavond toe. Wat voor band heb je daar staan? Onder andere met Rob Winter. En Rob Winter die kan je kennen van Bossato, Toontje Lager. Maar hij heeft ook met Brian May getoerd van Queen. We hadden het net over Queen.
Dus een begenadigd, geweldig goede gitarist. Ook ontzettend aardige man. Een van de aardigste muzikanten die ik heb ontmoet in mijn carrière. En die duurt al 30 jaar, denk ik. Nee, Rob is echt een topper. En daarnaast ook een band met allemaal iedereen die een sporen verdiend heeft. Met allerlei artiesten, allerlei projecten. Ook de toetsenist, die heeft jarenlang met Telau gespeeld van de scene. En, nou goed, en zo heeft iedereen een staat van dienst. En het is gewoon, ik kan niet anders zeggen, het is een top live band zit erbij. Ja, maar voor jou ook lekker natuurlijk. Ja, heerlijk, tuurlijk. Ja, tuurlijk. Dat merk je, wat er achter je staat. Ja, absoluut. En we krijgen dat ook terug van het publiek. En wat het mooie aan deze club is, daar moet je geluk mee hebben. En eigenlijk is het een samengestelde band. Maar het klikt ook van alle kanten, zeg maar. Het straalt ook eenheid uit en iedereen heeft lol met elkaar. En dat vind ik wel. Ik vind het mooi als je naar een live band staat te kijken. En niet dat alleen de nummers heel goed gespeeld worden, maar dat er ook de soort van energie het podium afkomt. En onderling ook. En het verhaal erbij, Jan Douwe Kroeske? Jan Douwe natuurlijk. Ja, die vergeet ik altijd. Maar dat klopt. Die is eigenlijk ook lid van de band. Alleen hij reist dan mee via videoprojectie. En hij heeft Springsteen ook geïnterviewd. Dus Springsteen is er zelf ook bij. Op beeld dan weliswaar. Maar hij heeft een uniek interview met Springsteen gehad, zeg maar. En dat beeldmateriaal wordt ook gebruikt in de show. En daarnaast ook informatief. Gewoon het op een positieve manier theatraal. Maar de muziek staat centraal. Maar is het gewoon een mooi geheel geworden, vind ik. Komt nog en ik hoop de mensen ook. Nee. Nou, komt er nog een vervolg op dit verhaal? Ik zal één keer in de zoveel... Ik heb nog steeds mijn eigen band ook, waar ik ook al jarenlang af en toe wat Springsteen tributes mee doe. Dus dat komt af en toe, zal altijd bij mij wel ergens voorbij blijven komen. En misschien dat ik er ooit nog een keer weer een tour mee doe. Maar voorlopig is het, na mij is het voorlopig voor mij even gebeurd, zeg maar. Lekker met je eigen dingen bezig, toch? Ja, dat klopt. Nee, ik heb nog voldoende... privéfeesten of festivals, nog van alles te doen. Ja. Niet stoppen hoor, daar ben je te goed voor, vind ik. Een te mooie stem. Gaan we nog een keer horen? Welk nummer ga je doen? The River. Ja. Dames en heren, Erwin Nijhoff. Mister, when you're young, they bring you up to do like your daddy done. Me and Mary, we met in high school when she was just 17. We drive out of this valley down to where the fields were green. Go down to the river, and into the river we dive. Oh, down to the river we did ride. Then I got Mary pregnant, and that was all she wrote. For my 19th birthday, I got a union card. Judge put it all to rest. No wedding day smiles, no walk down the aisle, no flowers, no wedding dress. That night we went down to the river, and into the river we dived. Oh, down to the river we did ride. Aye. A job working construction for the Johnstown Company, but lately there ain't been much work on account of the economy. Now them things are
after they vanished right into the air. I just act like I don't remember. Mary acts like she don't care. But I remember it's right in my brother's car, about 10 and wet down at the reservoir. And out on them backside lie awake, hold her close just to feel each breath she takes. Now those memories come back to haunt me. Well, they haunt me like a curse. Is a dream a lie if it don't come true? Or is it something worse that sends me down to the river? Though I know the river is dry, it sends me down to the river tonight. I down to the river, my baby and I. Oh, down to the river we did right. I. Hij komt al heel lang bij mij in het programma. Daar ben we altijd blij mee, Erwin Nijhoff. Soms voor zijn eigen nummers en soms in dit geval dus voor Legendary Albums live. Jong in de harmonie, mijn complete band, fantastische muzikanten. En dan Bruce Springsteen, Born in the USA, staat centraal. Ik zeg altijd, zullen ze al volgens mij al 10 jaar doen. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer, ja. Heel graag. Doe je voorzichtig? Ik doe voorzichtig. Mooi. Yo. Ja, want dit is een beetje, alles gaat je kapot. Dus, maar de artiesten zijn nog heel. Dus dat is ook wel, dat is ook wel mooi. En we gaan lekker terug met het muzikale dwarsplein van Friesland te spelen natuurlijk. We blikken straks vooruit op het bevrijdingsfestival. Meerdere podia, zit ik er voort maar even bij me, waaronder ik die van Noorderwien. Je bent meer dan welkom. Zit ik er maar even bij. Een complete houten vlier. Daar op het gas. Dus als je al bang bent van wie er voort, en dat valt een beetje daar, komt gewoon del. Door wel de dikke jas om, want er wordt voorspeld dat het koud is. Ik had het gevoel dat je hem er helemaal klaar voor in de zaal. Nou, heel nou. Je hebt meestal zo'n aanloop, joh net. Sorry? Het is zo, ik neem een aanloop of zo. Zou zin houden. De kar van noemers, hoe gaat dat bij hem? Hij heeft een democratische commissievergadering en weet ik wat al. Ja, de vorige keer ben we inderdaad maar een stuk of sjouwer mee gaan zitten gong. En we hebben een list op de drive, dat nemen we dat aan. En de Bokito Beep. En daar mocht iedereen al die nummers ingooien, wat ze dachten dat misschien wel leuk was. En toen ben wij maar een stuk of sjouwer, hebben we al die nummers bij langs West en bedacht, is dit wat, is dit net wat. En daar hebben we 4 nieuwe nummers uitgezocht. En als we weer nieuwe nummers nodig hebben, dan doen we dat weer opnieuw. Ja, maar ik ben mijn grote groep. Iedereen had zijn smaak, zijn voorkeuren. En die ene shot de woord in. En dan krijg je ellenlange discussies natuurlijk. Ja, precies. Dus toen bedachten we van het is net zo handig om dat maar iedereen te dwan. Dus toen hebben we dat massief jou en ik even bedacht van wat is haalbaar. Van, is dat voor een bariton te dwan of is dat voor de trompetten te dwan? Ja, dat maak ik nog natuurlijk. Hè? Soms binnen het wel hele leuke nummers, maar dat het gewoon vies te moeilijk is of gewoon dan wil dat net en dan valt het al gauw uit. Ja, maar op strijd kan een beetje lekker vlot klinken, toch? Precies, ja. Leuk man. Bewerk je hem de nummers dan ook nog? Ik bedoel, er is een nummer, is een cover of zo wat heen, maar maakt je hem dan ook nog helemaal Bokito klaar? Nou, dat doen we niet zelf. Daar hebben we iemand voor ingehuurd. Die van het conservatorium is afgestudeerd. Die vragen we om de nummers voor ons te bewerken. Oh, dat is ja. Ben je er klaar voor? Ho. Ja. Oh. Take het fles. Ach, Take it on. Wij gaan zo mee. Ja. Geef maar spelen, welk nummer? De Fish. Mooi. Vindt het best. Bokito Braas met Live in Noorderwien.
Precies. En ik ga zo een beetje... Ik zie nog even te lezen met de techniek. Ik ben te let. Gert, heb jij ook zo'n middag? Nou, ja, dat zit allemaal aan elkaar vast, Willem. Ja. Stine Begong moest nog even wat plannen meidje voor de volgende ex. Ga lekker zitten. Straks nog een nummer. Dankjewel, Bokito Brass Band. Nou, Pien, ik hoop maar dat het goed komt. Hoi. Ja, hoi. Dat is een brekenbeen, Miggy. Ja, is het dat? Ja. Kerst het nog wat on? Nou, ik hoop dat die gitaar van die het redt. Ja, tuurlijk. Ik bloem een beetje op afstand, oké? Ja, dat is goed. Hoe is het bij mij? Nou, best. Ja? Ja, heel goed. Intussen heb ik wel jaren dwaan met die muziekcarrière. Singer-songwriter, maar daarna ik wil wel een beetje de elektronische kant uitgaan. Waar zit het op dit staat? In het midden. En dat is perfect, want ik heb een beetje, dat wie ik volgens mij de vorige keer al echt een beetje mee begon toen ik met die praten heb. De mix van pop en elektronisch. En als er dan eens een beetje in die verdieping, dan komt ze een beetje bij de disco uit. Hier in 80, waar het al een beetje bij elkaar komt. En nou ja, voor de mensen die dat interessant vinden, die moet even komen naar het bevrijdingsfestival, want dan kerst echt jaren mijn band. Ja. En ik speel zelf volle gitaar, zelfs wat solo's, dus ja, het rockte ik wel echt, maar wel met pop en elektronische invloeden. Ja. En dan komt er een single uit en dan bij mijn Friese titel. Ja, dat wie even een uitstap. Uitstap? Ja, ik wilde benaderd door de Gruidebraas en daar heb ik wel even nog nooit dacht, want ik doe eigenlijk net zo volle Fries. Nee. Maar ik vond dit zo leuk en het was zo'n leuk jonge ploeg. En toen dacht ik, nou, ik vind het toch wel leuk om dat in een wel een beetje een stoere popversie te mooi te zien. En ja, dat is wel goed lukt. Dus ja, toen kwam dat ineens. Ik ga straks nog naar luisteren. Zeg maar even jij de praten we nog even verder om, maar ik dacht even om even te schetsen. Dus toen, ja, dus blijkbaar aankomt zo een beetje, derde ziekers. Is dat ook de leuke muzikale avontuur was het staan bij diezelf? Absoluut. Dat is ik het leuke inderdaad. Je bent toch altijd weer, dan denk je, nou hack het voen. En dan ga je toch weer een beetje daar van de koers uit. Maar nee, ja, het wordt steeds, de band is steeds meer op Corine spelen. Dus het valt steeds meer
op zijn plak. Maar die ene het dat binnen een jaar en de andere die is er wat langer mee bezig. Dat is wel altijd de verste band, dezelfde band? Nou, ik heb nu al wel een tijdje dezelfde band. En ik merk dat dat heel goed werkt. Maar een drummer, een bassist en een toetseniste. Misschien voor jou. En ja, als je benijd bent, dan moet je hem dus even komen snijden. Vind ik eigenlijk, ben ik helemaal mee eens. Maar er was morgen nog een bak, hè? Ja, ik moet morgen eerst nou, hoe neem je dat ik alweer? Die heb ik denk ik. Oh ja, god. Nee, ja, de ceremonie, het is steeds maar het officiële gedeelte. Dus dat vind ik wel heel mooi in de Prinsentuin. Het is wel heel plechtig. En ik vind dat ik altijd wel een heel mooi moment op jou mooi om die herdenking te doen. Dus ik ben, en dat doen we dus maar de blazers. Zo'n blazers erbij. Dus dat past denk ik heel mooi bij de sfeer. En dan snijden, dan ging ik eerst de lunch doen, met de ouderen. En dan daarna knallen met band. Dus ja, het vol programma, maar heel leuk. Je bent ambassadeur, maar geen helikopter? Nee. Nee! Dat... Kijk, dat vind ik jou wel... Ja, maar voor dat je het wel even van die regeling kent. Ja, nee, klopt. Maar toen waren ze toch altijd in Haarlem, toch? Ja, klopt, zeker. Ja, nee, maar ja, dat is... Wij regelen een taxi voor We bleven Fries, we doen even normaal, hè. Dat hoeft net. In Lauwert hoe je net een helikopter. Dat kan ik wel berieden met de auto. Wat vond je ervan? Trouwens, is het überhaupt vrij geweest om als ambassadeur te fungeren van het bevrijdings... Ja, het festival, het is meer dus, hè? De derde betinking. Ja. Het is het hele plaatsje inderdaad. Nou ja, super vereerd. Ik vond dat heel mooi. En het bevrijdingsfestival wordt hier steeds groter. Lauwert wordt steeds meer op elkaar. Dus dat, super eer omdat het won. Zeker. Ik zeg maar even, Snijn, en straks mag je me even vertellen hoe, let en waar en dat soort zaken al hier, hoe het sim is met die band. Nou, toch weer even solo. Krijg je toch weer Safir? Daar ben ik altijd wel blij om. Welk nummer kiest je aan? Deze Spiksplinterij, Blue Train heet die. Dat is echt een beetje... zit ik wel bij een beetje die blues invloeden. Een beetje rock, een beetje Prince. Nou ja, je moet zelf maar weer wat je me van vinden. Maar, Wij nemen dat gewoon pien. Ja, precies. Nou, bij deze. Live in Noorderwien. It's a season that I want to draw. Feel the blues walking. Made some promises about love. Going under. To be up, I need more light. 'Cause I can never fight when darkness falls. Try to stop and change tracks. I just wanna get off to dance. I just wanna get off. I just wanna get off. I just wanna get off this blue train that I'm in. I just wanna get lost. I just wanna get lost. I just wanna get lost. Leave this blue train that I'm in. The leaves that blow around me show my feelings caving in. Waiting for a silent storm. Please no thunder. I know I need more light. 'Cause I can never fight when darkness falls. Try to stop and change tracks. I wanna dance it out of me tonight. I just wanna get off. I just wanna get off. Just wanna get off this blue train that I'm in. I just wanna get lost. I just wanna get lost. I just wanna get lost. Leave this blue train that I'm in. I just wanna get off. I just wanna get off. I just wanna get off this blue train that I'm in. I just wanna get lost. I just wanna get lost. I just wanna get lost. Leave this blue train that I'm in. Just wanna get off. I just wanna get off. I just wanna get off this blue train that I'm in. I just wanna get lost. I just wanna get lost. I just wanna get lost. Leave this blue train that I'm in. I just wanna get off. I just wanna get off. I just wanna get off this blue train that I'm in. I just wanna get lost. I just wanna get lost. I
just wanna get lost. Leave this blue train that I'm in. Pien. Pien Brilsma in het Friesk en artiest PYN. Als er nou wat fysiek is op internet, mij natuurlijk en Nico Ontein, zit ik hem er even voor bij. Met prachtig mooie, hij zelf opspuiten gitaar, helemaal gries, of die zilverkleur is, hè? Ja, en voor dat soort projecten kom ik altijd in de Friesland, want dan heb ik mooi volle romte. Dus met mij ben ik altijd heel blij mee. Nee, ja, ik pas perfect, toch? Ja, ik vind het matcht wel. Hey, even wel aardig, want laatste night trouwens, komende snijden hebben wij Tim Douwsma nog bij ons op het Noorderwienpodium. En die zullen nog even deel komen. En wat wel leuk is, was toen mij Tim in ieder geval als oerinkomst had, is dat hij les mijn noemer kwam over Friesland. En dan komt mij Heiteland. Ja. Wat is er toch een beetje sentiment van, ik kom uit Friesland, daar wordt muzikaal eens een keer wat mij? Ja, nou ja, tuurlijk. Het is, als je in het Fries gaat, dan is het toch wel, ja, dat is toch de memmetaal. Dus dan komt het wel heel dichtbij. Het is Heiteloon, maar het is ik heb een beetje de invloeden van Florence and the Machine broekt. Want toen we mijn blazers ondergong, dacht ik van ja, ik wil toch een beetje van deze tiert, zeg maar. Want het kan natuurlijk ook een beetje ja, ouderwets klinken, maar alle respect. Nee, dat snap ik wel. Nou ja, dus en zij doet heel volle vette dingen met blazen. Ik heb haar in de Ziggo Dome jongen en toen wie ze maar blazers en strijkers en het wie echt een beetje bombastisch en dat vond ik wel heel mooi. Dus dat heb ik een beetje geprobeerd in het versje om het wat bombastisch te mooi te zien. En ja, voor de rest, ja, het is een beetje een mengelmoes van Fries, maar mijn eigen manier van Fries praten. Het is te verstaan, hè? Ja, nou, ik hier bijvoorbeeld het woord doof, dat gebruik ik nooit, zeg maar. Ik zeg altijd doof. Maar ja, dat is misschien toch... Ja, ik weet net, een beetje een mengelmoes, maar dus ik moest daar een beetje op trainen toen ik het inzong. Van ja, nou moet het wel echt Fries. Maar dat ik wat geven. Was ik al die aanvoekers aan achter me, jongen, van dit liep er net Ik kom die beschermen, hè, want ik ben ook net zo geven. Nee. Zeg ik maar gauw weer naar Haarlem, doe. Nee, maar dat is heel goed slagen, dus ik ben heel blij mee. We laten even een stukje hier, want dit is dus bij Greide Braas, het nummer van Pien dus. En dat heet dus inderdaad Heiteland. En het lacht misschien in een nijdooi. Een bloem jocht zich op langs het pad dat ze gewaand voor mij. Zo wist wat dit toch bij mij. Dan draai ik in het roem voordat ik mij wedel jou op de beste groen. Want nou mijn stedselij. Het enige dat ik nou zie is het Friesland van een schilderij. Toen wist wat dit toch bij mij, dan draai ik in het roem voordat ik mij wedel jou op mijn beste groen. Voor mij mijn Ja, mooi nummer. Helaas kan ik het net helemaal draaien, want het is een live show. Bokito Braasband zit ook alweer even klaar. Nou, hoe Braasband. Dus Braasbands sprutsen, daar wil ik lekker in hingen. Greide Braas. Dat is wel lekker, denk ik, zo'n pompend orkest erbij. Ja, ik vind het wel, toen we ontoefening weer kreeg ik wel kiepenvel. Ja, dat is dan maar zo'n hele band ziet. Dat is echt wel, ik werd heel wat door zo'n mooie band. Het is, ja, absoluut. Stijn, West-Jest. Ja, mainstage om fjouwen roeren. Ja. Dus winterjassen aan. Ja. En dan ik helemaal een outfit maatje litten. Oh. Alleen die is wat aan de luchtige kant. Oeps.
Maar we gingen gewoon heel het doen zien en dat komt helemaal goed. Of morgen even naar de sportzaak. Thermoclean, kist ik nog aan? Nou, nee hè. De show must go on. Ja, dat is een bikkel gewoon. Ja, we gingen gewoon in vol ornaat en dan gewoon gas erop. Nou, het zit in de familie, toch? Er ben ik Breelsma's die goedje in de kelt kennen. En die ken ik heel goed rieden, maar daar wordt het nog net waar. Ik vond het te gek, dat is wist heel soort succes en nou ja, mooi moment eigenlijk. Ik ben de derde betekend, want ik kan me voorstellen dat het voor een muzikant heel bijzonder is om direct naar mijn te blazen te staan. En snij je lekker met de band dus. Ja. Tot de volgende keer. Ja, tot de volgende keer. Oh ja, nee, hoe dat nummer wat we krijgen draaien, is dat ergens te vinden op een Spotify of is er nog een clip bij YouTube en dat soort dingen? Op YouTube inderdaad. En binnenkort bij de Omroep heel soort jaren. Dus nou ja, leuk toch? Ik in die pleuren. Komt helemaal goed. Dankjewel. Pin en het Bevrijdingsfestival. Agoeie! Ja, ik ben er nog steeds klaar voor. Goed. Ik ga nog wel zin in een nummer. Wat zoen je me nog spelen kennen? We gaan ook Blue Monday spelen. Ik ben er helemaal voor. Live in Noorderwind, de Bokito Brass Band. Wauw. Fantastisch, jongens. Ik bleef hartstikke achter elkaar. Dank je wel. Ik vond het echt heel erg leuk. Je hebt een prachtig mooi t-shirt. Ben je kwart ergens nog live te zien?
Zeker. Volgende maand spelen we op het Friestraatfestival. En in Jereveen, het Blazenfestival. En eigenlijk de hele zomer nog. Simmerdijs, Hardlingen, Texel in het najaar. Dus van alles nog. Ben je ergens te vinden op internet? Facebookpagina of wel weer een site of zo? Facebook, Bokito Brass Band. Ben je wel te vinden. Tot de volgende keer wat mij betreft. Dankjewel! Applaus! Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste oeralweer van het muzikale dwarsplein van Friesland. Leuk dat je erbij bent. Radio, televisie en internet. En ik een beetje verleden week. Elke week blikken we even muzikaal waarom. Op wat er doe al je bar. En toen heb ik hier een fantastische, jonge, talentvolle dame te gast. Die ziet je mijn ukulele. En die maken fantastische muziek. We hadden ook voor de mensen die er beeld bij had een leuke vlog. Hoe hinnen plakt nog van Regina. Maar dit is Nadua. I was scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. So all my friends are turning green. You're the musician's assistant in their dream. And and they come and start later, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat 'cause you're gonna sing the words wrong. There's this movie that I think you'll like. This guy decides to quit his job and heads to New York City. This cowboy is running from himself. She's been living on the highest shelf. And and they come and start later, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat 'cause you're gonna sing the words wrong. I just wanna know if you're gonna stay. And I just gotta know. I can have it any other way. I swear she is destined for the screen. Closest thing to Michelle Pfeiffer that you've ever seen. 'Cause later, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat 'cause you're gonna sing the words wrong. Later, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat 'cause you're gonna sing the words wrong. I got a lump in my throat 'cause you're gonna sing the words wrong.
Applaus voor Nadua. Vrienden Wieke, wie zie je te gast? Zit ze prachtig mooi op een kruk met een ukulele. Leuk, ja, zo'n jonge dame. Dat is hiermee een instrument die is net zo vaak te zien komt. En ze deed het live in Noorderwien. En de beelden winnen van Regina, die maakt elke week hier een vlog. En dat is weer te zien op youtube.com/Noorderwien of op uw eigen Facebookpagina. Ik ga naar Auke en Ellen. Ik zou heel flauw wijzen. Na Wieke gaan ze hun eerste optreden. Dat is dit, nou, maar 40, 41, waar zit je hem op? Optreden? Ja, nee, hoeveel hier ben je al bezig? Ik 40 hier. Ja, toch? Ja. En doe ik 40 of wat kwarter of langer nog? Nee, want ik ben volle jongen natuurlijk. Hè? Dat is ik wel te chant, steeds maar 30 hier al. 30 hier. Ja, jong. Wist je eerst altijd solo op paard of niet? Nee, ik heb altijd drummer geweest. Eerst bij Duo Noord gedacht. En toen bij Heense van der Heijden uit Stroobos. Toen ben ik bij Kobus gaan, bij de Wico's. En toen 18 jaar met Siep Grotenhuis aan de Salinas. En Ellen erbij natuurlijk. Time flies, hè? Ja, zeker. Hoe ga je hem ook al getroffen eigenlijk? In de kroeg, ik ben optreden, dat is dus dat wil ik, hè? Ja, ik ga een beetje lam binnen eigenlijk. Oh jee. En toen ik het heel... Wist al even niet dronken, hè? Ja, dat we wel. Nou, we waren nergens oors geweest en toen kwamen we daar tot. Dan kijk ik wel een vestige meisje, jongen. En een Kobus, jongen. Wist ze aan niet, hè? Ja. Dus hij zei van, maar eerst maar even wat nuchter worden, want zou ook die net op het podium hebben. Nou, toen was ik natuurlijk stierna zenuwachtig, maar daar ga ik ook een beetje aan oorhouden. Voordat je het weet, dan ben je 30 verder. Ja, zeker. En Stien, ik ben mijn single van hem in de hoorn. Op links en door. Nee, single. Ja, wat gaat die hoor? Nou, wat denk je zelf? Ik doe de 2 autopaden. Een truckersveske en Ellen had schreeuwen voor de zoon Riemer de Vries. Okay. En Riemer de chauffeur. En vandaar dat ze dit vestgeschreven had. En daar heb ik een prachtige mooie clip bij. En dan zit de Pakerscène zit er in. Hier No Sick, die liet ze Scott. En heel proud bij het schepen ieder hier west. Ja. Maar dat mensen naar skierig binnen hoe mijn Pakerscène eruit ziet. Dan maakt ze zien op YouTube. Maar daar zit er in op een groot kleed. En boeit het er mij mooi liet ouders. En Scotje, dat is prachtig. Simpel te vinden, gewoon Auke en Ellen. En dan de titel even op links en door. Dat is hem. Ja. Zo werkt het. Doe je dat altijd zelf de teksten schreeuwen en dat soort zaken? Nee, we zijn bij Martin Sterken in de studio en we gaan eens een keer een album maken en daar had hij een paar versjes verschreven. Maar de meeste schreeuwen wel zelf, ja. Dat is toch prachtig? Ja, dat is toch hartstikke mooi. Ja, maar dat is die eigen persoonlijke leven. Zeker op die manier, wat voor werk is die noemers, toch? Ja. En uw Riemer die vreeg me van, ja, nou helemaal zoveel versjes als chauffeurs. Ja. Nooit eens een keer hier naar mij. Zullen we dat ik hem verhoor? Nou, toen had ik de belofte die en die moest even nijkaan worden. Nou goed, en dus de single. En de begin nou ik mij ook, hè? Ja, zeker. Op links en door, dames en heren, Auke en Ellen. Hij was nog maar zo'n klein bejaard ventje. Ja, toen had hij al een wens, een jongensdroom. Om het truckchauffeur zijn centjes te verdienen. Chauffeurtje in de dop, die hou je niet in toon. En ik zei, doe wat je wil, maak je droom maar waar. Je hebt het hart van een trucker, dat is zonneklaar. Je bent niet voorbestemd om te werken op kantoor. En nu rijdt hij dan met zo'n enorme truck met 30 tonnen lading door de Benelux. En ik gasje bij, snel op links en door. Hoe lekker, ja dat zullen we zien. Uur of 8, uur of 9, uur of 10 misschien. Zit het nee, zit het tegen, dat is altijd de vraag. En morgen gaat het toch weer anders dan vandaag. Soms word je horendol van alle nieuwe regels. Ja, dan vindt hij er heel even niks meer aan. Maar gelukkig kruipt het bloed waar het niet gaan kan. Want het drukkersleven blijft een mooi bestaan. En ik zei, doe wat je wil, maak je droom maar waar. Je hebt het hart van een trucker, dat is zonneklaar. Je bent niet voorbestemd om te werken op kantoor. En nu rijdt hij dan met zo'n enorme truck met 30 tonnen lading door de Benelux. En denkt, gasje bij, snel op links en door. Klaar, ja dat zullen we zien. Uur of 8, uur of 9, uur of 10 misschien. Zit het mee, zit het tegen, dat is altijd de vraag. En morgen gaat het toch weer anders dan vandaag. Als je me werken wilt en weinig slaap, neem een doortrap met dat hok. Want het rijden is voornamelijk het race tegen de klok.
Dus zeg ik, doe wat je wil, maak je droom maar waar. Je hebt het hart van een trucker, dat is zonneklaar. Je bent niet voorbestemd om te werken op kantoor. En nu rijdt je dan op zo'n enorme truck met 30 tonnen lading door de Benelux. En denkt, hasje bij, snel op links en door. Klaar, ja dat zullen we zien. Uur of 8, uur of 9, uur of 10 misschien. Zit het mee, zit het tegen, dat is altijd de vraag. En morgen gaat het toch weer anders dan vandaag. Ja, is hij nou helemaal... Ja! Oké, Helen. Op links en door. Naar je single zit... hoe volst dit eigenlijk? De eerste toch? Ja, hè? U overvalt me wel een beetje met deze. Oh, sorry hoor. Moet u mijn man maar even vragen? Oh, die gaat door de administratie. Ja. Oh nee, ik net. Dan komt het net goed. Is het bijhouden? Hoe volst dit? Nee, eigenlijk niet. Nee, hè? Maar wel heel broder. Ja. Zal jij nog mooi in de boekenkast of niet? Nou, de meeste had ik nog wel, maar ben ik gewoon niet meer kwijt. Ja. Ja. De trouwe fan had mij noemd, dacht ik. Drok nog steeds? Ja, we pielen stil wat terug. En ik ga mijn werk nog, dus dat we nu 1 keer in de week, dat we 1 keer in 14 dagen, vind ik het hartstikke leuk. Zit geen druk op dus? Nee, nog net meer. Nee. Maar goed, dat zeg ik, we scharrelen mooi wat terug. En na je weken dan staan we dat zien bedaard. Ja, de wartfeest, ja, mag ik even uitdenken. Ja, en die weken er. Ik ga naar het auto, dus naar Bimi weg. Nou ja, ze scharrelen wat terug. Leuk. Ik kom straks weer bij hem. Na je single in ieder geval. Ik liet hem nog even zien voor de mensen die het beeld behouden. Ellen. Op links en door met een mooi persoonlijk familieverhaal in de tekst. Nou, we toch over truckers en verkeer. Op dit stuit, mag ik even nemen nog. Stadig riedend en stilstaand verkeer op de N359 bij Warkum. Er is een botsing tussen twee auto's west. Het speelt morgen tussen de Sudergooi-Brege en de rotonde bij garage Speerstra. Goed, je weet het dus bij deze stadig riedend verkeer en stilstaand verkeer. Dus bij deze. Ik ga eerst nog even naar de bar. Regina, hoe is het nou? Nou ja, ik denk ik stel even een peer taapje, maar ja... Ja, de taap is hier alleen. Een taapfine, niks is zeker de uitspraak. Ja. Leuk mix, hè? Ja, het is wat we hier vorige week weer het hartstikke poerdrok. Het is nou iets rustiger, maar... Vind ik wel eens lekker, mag ik zeggen. Ik jij wat in de wandelgangen. Dan kan je nou excursie tegen. Er komt Geertjazen maar aan, hè? Maar een hele protte vreun van Omroep Friesland. En dan hebben wij natuurlijk weer een studio voor publiek, hè? Nou, de was van die meesken of net? Nee, de jas is op. De was is hartstikke goed. Sorry. Dan ga ik even naar de volgende artiest. Is die al even clear. Hij wie hier van de man op het theater trouwens. Hij had een soort promo-day. Tommy Meijborg, welkom. Dank, goeie. En bedankt voor het wachten. Ja, geen probleem. Beter te vroeg dan te laat natuurlijk. Ja, ben ik met je eens. Maar dat heb ik vandaag wel heel letterlijk genomen. Maar ik vind het leuk dat je er bent. Je maakt mooie liedjes. Ja, volgens mij ook alweer een tijdje bezig met gewoon muziek maken, hè? Ja, absoluut. Ja, jaren eigenlijk. Sinds ik 15 was. Ja. En wat was voor jou de aanleiding? Gewoon lekker pielen? Nee. Mijn vader die heeft mij eigenlijk een beetje gepusht omdat mijn zus ging trouwen. Toen zei hij, je moet op haar bruiloft spelen. En vanaf dat moment is het eigenlijk kaching geweest. Ja, dus die zag al een soort artiest in jou? Een beetje wel, ja. Dus pap, thanks. Eerst Engelstalig? Voorheen, yes. Ja. En nu Nederlandstalig? Ja, bizar hè? Nee hoor, dat is helemaal niet bizar. Waarom? Wat was voor jou de omschakeling? Goeie vraag. De omschakeling was dat ik veel projecten heb geprobeerd. En uiteindelijk ga je op zoek naar waar we weer verder naartoe. Ook een beetje als mens, je groeit natuurlijk. Ik heb gereisd en op een gegeven moment kwam ik terug in Nederland. En toen dacht ik ga Nederlandstalige muziek maken. Want ik wil gewoon dingen een beetje achter me laten. Ik wil verder. Ja. En toen sprak de Nederlandse muziek mij en ik heel erg aan. Ik heb altijd heel erg Engelse muziek geluisterd. Ja. En ja, nu in één keer helemaal groot Marco Borsato fan en noem het op, weet je wel. Dus ja, leuk toch? Ja, absoluut. Ja, zo is het gegaan. Zo maak je in de muziek steeds weer nieuwe verhalen, ook voor jezelf dus. Ja. Hoe gaat het bij jou qua schrijven? Ik bedoel, ga je in je eentje zitten of schrijf je met anderen? Nou, eigenlijk bijna altijd alleen. Ja, dus... letterlijk piel op een bank? Nee, niet eens. Nee, meestal is het gewoon een idee dat ik heb in mijn hoofd. Als ik op straat loop of in mijn... Ja, ook wel een beetje pielen natuurlijk. Ja. Maar heb je wat flarden geschreven en dan denk ik... dit past goed bij deze tekst. En dan ga ik later herschrijven en dan is er een nummer. Ja,
prachtig man. Goed zo. Er komen wat mensen binnen. Je mag bijna spelen, maar ik zal even zien of ik de excursie even regelen kan. Ondertussen zit Bob de Boer hier. Met zijn privéconcerten, huiskamerconcerten natuurlijk vaak in de war. Wat heb je binnenkort, Bob, nog? Dan overval je me even. Ines Timmer en Tjeerd Nauta met leertersbrieven. Ah, geweldig. En we hebben ook een samenwerking met het Leeuwarden Kamerkoor. Die komen op een zondagmiddag binnenkort in de Nicolaaskerk spelen. In Quaiem. In Quaiem, ja. Ja, loopt het seizoen al een beetje. Oh, Robert-Jan Stips komt nog. Een extra concert. Het is maar goed dat ik jou nog heb. Ja, Robert-Jan Stips die staat ook in de Nicolaaskerk. Dat is 23 juni. Ja, een extra concert met... Bijzonder? Ja, heel bijzonder, want dan doet hij weer hele andere dingen dan hij normaal in het theater doet. Doet hij wat meer dingen over documentaires en filmmuziek die hij ook maakt. Naar aanleiding van die documentaire die weer over hem is gemaakt. En heeft hij een violiste bij, Marieke Brokamp heet ze. Dat wordt een heel bijzonder concert. Dat is de afsluiter van het seizoen, Willem. Voor mij dan. Ik denk, sla me heen op het schouder, dan krijg je toch weer mooie muziektips. Concerts and More zit ik hem bij Quaiem, had een huiskamer. Prachtig mooi theater trouwens en daar speel je regelmatig. Meestal Robert-Jan Stips. Dan ga ik het even volpraten, dames en heren, de excursie. Let je met me Jesem! Ja, maar dat kunnen we net ha. Sorry. Nee. Oh, die shop me, jongen. Zit je maar lekker? Ja. Hij komt het Greensland en maakt wel mooie versjes, dames en heren. Ja, je zit er echt hokken. Jesem, dat is echt die hard Friesland, jongen. Ja, dat is goed, toch? Ik zou zeggen, door die best. Ja, dank je. Hoe heet het nummer? Dit eerste nummer heet Geen Stress. Hartstikke mooi. Tommy Meiborg, dames en heren, live in Noorderwing. Ik zag je staan in de kroegklok van 8, veel te vroeg het begin, weet ik nog goed. En dat je zei wie je was, vroeg aan mij dingen als: boy, waar kom je vandaan? Soms loopt het leven even anders. En gaat het niet zoals het moet? Ik heb geen stress vandaag, ben op mijn best vandaag. Wil met je dansen, dansen zoals toen. Ik heb geen stress vandaag, ben op mijn best vandaag. Wil met je dansen, dansen in de kroeg. Ik heb geen stress vandaag. Wow, ben op mijn best vandaag. Ik bood je aan om te gaan samen weg hier vandaan. Waar naartoe is wat ze vroeg. En of naar jou of naar mij maakt niet uit. Maar ze zei ik wil dansen, het is nog zo vroeg. Soms loopt het leven net eventjes anders. En gaat het niet zo als het moet. Maar ik heb geen stress vandaag, ben op mijn best vandaag. Wil met je dansen, dansen zoals toen. Ik heb geen stress vandaag, ben op mijn best vandaag. Wil met je dansen, dansen in de kroeg. Ik heb geen stress vandaag. Wow, ben op mijn best vandaag. Ik heb geen stress vandaag, ben op mijn best vandaag. Wil met je dansen, dansen in de kroeg. Dankjewel. Tommy Meiborg komt uit Greensland, dus speelt vandaag solo. Ben ik wel eens met een band op pad? Of? Ja, ook. Ja. Vast bandje? Ja, ook. Ja, absoluut. Ja, af en toe wel een klein wisseling hier en daar. Soms in een duo, soms met gitarist, bassist, drummer en ik. En solo is toch wel wat makkelijker te boeken natuurlijk. Dus, van alles wat dus? Dus eigenlijk van alles wat, ja, absoluut. Hoe lang is dit al, het Nederlandstalige? Zeg maar?
Nou ja, vandaag is mijn nummer uitgekomen. Dus de eerste release is sinds vandaag officieel naar buiten getreden. Dus dat is super tof om ook hier te mogen zijn. Ja, nee, welkom. En je maakt mooie liedjes, maar ik wist dat er een single uitkwam. Maar dat is voor jou ook een beetje symbolisch dus. Echt vandaag het begin van een nieuwe wending in je carrière dus. Ja, nieuwe start. Ja, absoluut. Ja. Het goede nieuws is, straks ga je nog een paar nummers spelen. Blijf vooral, want ik ga eerst weer naar Auken en Ellenta. Naar je single uit. Is die extra nagel nee of zo? Hoe zit het dan? Die we nou doen? Nee, die we krijgen niet in. Ja, die is hard. Links, nee, maar die pijn wel eens dingen. Dan ben we 2 maanden verder. Dan komen meestal bij mij nog eens een keer. En dan is die single alweer... Nee. Dan lijkt er al stof op. Nee, dit is er nog hagel, nee. Wat ben verder de plan voor dit hier? Gewoon nog een single uitbrengen, lekker spelen? Nou, dat weten wij ook nog net zo. Nee. Wij denken er met z'n 4. Hè? Wij dachten gewoon van, zullen we dit eens even doen? Nou, dan doen we dat eens even. En zo. Wij hebben net echt concrete plannen. Lekker leven, zou je. Wij willen gewoon leuk. Gezellig. Oh, gezellig. Welk noem ik hem nog? De truckchauffeur. Ik ben er altijd voor. Dames en heren, Auken en Ellen! Oh, hey, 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 hey. Ik ben een truckchauffeur, dat is een vak apart. Want je eerste trouwe diesel slaat je meestal in je hart. Je rijdt naar verre landen, slaapt dan in je truck. En de lange reis daarheen is nooit dezelfde weg terug. Soms rij je eenzaam door de lange donkere nacht, maar aan het einde van de rit wacht alweer een nieuwe vraag. Laden oplossen en weer gaan, ik kijk even op de kaart en dan snel weer aan de rood, want anders kom ik straks te laat. Waarbij mijn grenzen dwingt me om langzamer te gaan, met mijn oude trouwe diesel op die lange asfaltbaan. En dan belt de planner waarop ik precies zit, want er komt iets tussendoor, dus het wordt een lange rit. Ik ben een truckchauffeur, dat is een vak apart, want je eerste trouwe diesel sluit je meestal in je hart. Je rijdt naar verre landen, slaapt dan in je truck, en de lange reis daarheen is nooit dezelfde weg terug. Soms rij je eenzaam door de lange donkere nacht, maar aan het einde van de rit wacht alweer een nieuwe vraag. Hey! Oh, oh. Hey! Ja maar, hartjes klappen! Hey, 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 hey! Ik ben een truckchauffeur, dat is een vak apart, want je eerste trouwe diesel sluit je meestal in je hart. Je rijdt naar verre landen, slaapt dan in je truck, en de lange reis daarheen is nooit dezelfde weg terug. Soms rij je eenzaam door de lange donkere nacht, maar aan het einde van de rit wacht alweer een nieuwe vraag. Laden oplossen en weer gaan, maar vandaag zit het niet mee, want er zijn 3 wagens voor me, dus ik wacht een uur of 2. Ik draai maar eens een checkie en bel dan snel naar huis en zeg het zit wat tegen, maar vanavond ben ik thuis. Een lid van witte strepen raast onder mij voorbij. Ik wil zo graag naar huis, want mijn meisje wacht op mij. Ik ben een truckchauffeur, dat is een vak apart, want je eerste trouwe diesel sluit je meestal in je hart. Je rijdt naar verre landen, slaapt dan in je truck, en de lange reis daarheen is nooit dezelfde weg terug. Soms rij je eenzaam door de lange donkere nacht, maar aan het einde van de rit wacht alweer een nieuwe vraag. Hey! Oh, oh. Hey! Go! Oké. Dankjewel. Ja, hij is voort. De truck. Welke truck wie dit? Of, De Wiscania. Ja, hè? Goed, jongen. Even single dus. Lekker leven. Ja. Je moet ook gewoon weer een zin doen, ha. En misschien dat er hier nog een fris nummer van u uitkomt. Oeh. Dat binnen plan? Of? Dat binnen plan, ja. Ik heb vertellen dat die plan altijd wat... Ja, zo, ik ben rijk, hè? Ja, hè? Ja. Nee, is goed, jongen. Single wordt te downloaden, te kopen en alles wel. Downloaden en we gaan te keer en alle downloads en de fysieke single die verkeep je, alles gaat naar het KWF. Oké. Ja. Oh, dat is wel hartstikke mooi. Voor het goede doel dus. Ja. Kom eens weg.
Nou, heel graag. Ik vind het altijd leuk dat je me er bent. Auke en Ellen, al heel lang met je bij een paar 30 jaar dus. En, nou ja, en deze meneer had al nog langere carrière. Altijd feest voor het gezelligheid. Hè? Het is, maar met wie kan je nog naar? Dit weekend gaan we vrij. Oh, lekker te fietsen. Wordt koud water. Ja, nee. Moet met de hond. Auke en Ellen, te vinden op internet. Ja, Auke en Ellen Facebook. Ja. Mooi. Ja? Dankjewel. Oké. En welkom bij het laatste jaarloeren van Noorderwind Live. Het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat existe maar er weg. Snijn een vervolg krijgt op het Bevrijdingsfestival. Dat vieren we weer in Ljouwert. En we hebben met een heel soort oren trouwens daar een aantal podia. Waaronder ik nog het Noorderwind podium. En als je denkt, het kan wel eens weer te voeten worden. Nee, we hebben een compleet houten vlier voor het podium. Dus als publiek misschien wel een dikke jas doen. Maar in ieder geval geen weer te voeten. Dat is het boekje hier, Regina. Ja, nou, wie ik wel ergens benijd naar. Oh jee. Willem, hast u dit instuurd voor... Nou, ik ben interviewd. Hoe zo? Je bent interviewd. Nou, dan mag je even wat uitleggen. Ga ik weer wat raar zijn? Ik ben de smeerolie. Oh? En de gasten zijn de show. Oh, op zo'n manier? Ja, nou, hoe kist Snap dat net? Nee, ik is dat even niet lezen. Ik denk, nou, dan wil ik wel even weten, hoe zit het dan? Smeerolie. Ja, het cement. Kent ik nog niet meer. Het cement? Ja. Ik vind dat de artiesten binnen bij mij het belangrijkste, die met hun plak hebben. Ja. En daartussen toch, maar ach, moet je het een beetje begeleiden. Besmeerst het al je wat om elkaar? Ik omdat ik van Noorderwind altijd vrij eigenwijs de meest verschillende soorten muziek uitkies. Ja, best nou ook weer heel verschillend. Het is weer mooi breed, hè? Ja, want we eindigen met de doellezen. Ja. Nou, ik denk dat ik dan maar naar een huis ga en kijk net maar aan, ja? Hoezo? Ja, jongen, dat hast dat wel zien bij iPop hoe dat gaat. Dat gaat, of net Trouwda. Weet je, hè? Ja. Dat wie verschrikkelijk, jongen. Nee, wie hartstikke net verkeerd, dat is hartstikke leuk. Jongen, die hadden tenten stonden op een hasses. Ja, echt weer. Ja, dat wil we menu, of snijden, hè? Maar we moeten natuurlijk... Maar snap je, dat bedoel ik met smarolie, dat moet al een beetje teruggekoren. Ik snap het wel. Nou, waarom vragen ze dan naar? Ja, ik voel het wel. Ja, doe haast soms van die uitspraken en dan denk ik, nou, dan moet ik even verifiëren. Nou, bedankt dankjewel. Dan kom ik, Sean, maar in je boekje komen we nog heen waarom. Ja, nee, dat was het vlogmaatje. Oh, ik met de backstage. Ik doe nog net vragen. En nog één vraag, maar dan was letter antwoord op Jan. Wat bestuurt vrijheid voor die? Dat is de hamvraag is het hier, hè? Ja. Nou, daar kom ik op waarom. Dat mag ik even nog uitdenken. Dit programma gewoon nou ja, een meidje, gewoon de vrijheid had om naar je Tommy dat erin. Die wat zijn single dus uitgebracht had. Een beetje een omslag maken had in zijn muzikale carrière. Van Engelstalig naar het Nederlandstalige. Doe je alles zelf? Of heb je mensen die jou helpen? Hoe werkt het eigenlijk op dit moment voor jou? Het schrijven van liedjes bedoel je? Ja, bijvoorbeeld ook met uitbrengen. Je moet studio in, promotie. Ja, ik heb eigenlijk een team om me heen. Dus ik heb een manager, Bas de Jonge, die regelt heel veel voor mij. Ik werk samen met bijvoorbeeld Laurens Hof, die produceert samen met mij de nummers. Maar in de basis schrijft de nummers zelf. Ja, dat snap ik wel. Maar goed, om iets voor elkaar te krijgen heb je een hele organisatie nodig. Ja, tuurlijk. Ja, Sjoerd Verschagen, die bijvoorbeeld het design ontwerpt van de hoes, dat soort dingen. Dus je hebt natuurlijk wel mensen nodig die je helpen. Ja. Heel georganiseerd. Ja, sowieso. Ja, natuurlijk. We gaan ergens voor. Welk nummer ga je doen? Als de zon opkomt, de single, akoestische versie. Tommy Meiborg! Ik loop steeds vaker mijn gevoel achterna. Ik zeg heus niet dat alles alleen maar beter gaat. Maar ik doe steeds vaker waar ik zin in heb. En ik voel me vrij om de man te zijn die ik voor ogen heb. Beetje bij beetje weet ik het zeker. En als de zon opkomt en ik dan wakker word, lijkt de wereld weer een stukje beter elke keer. En als de zon opkomt en jij zo naast me ligt, lijkt de wereld weer een stukje beter elke keer. Als de zon opkomt, je ziet steeds vaker beren op de weg.
Probeer te leren van al die keren en hoor wie het zegt. Ik doe steeds vaker alsof ik alles weet, maar weet één ding zeker: ik voel me beter als jij zo naast me ligt. En als de zon opkomt en ik dan wakker word, lijkt de wereld weer een stukje beter elke keer. En als de zon opkomt en jij zo naast me ligt, lijkt de wereld weer een stukje beter elke keer. Als de zon opkomt, het hoort erbij. En af en toe dan praat je niet met mij. Maar alle clichés met jou, die zijn fijn. En als de zon opkomt en ik dan wakker word, lijkt de wereld weer een stukje beter elke keer. En als de zon opkomt en jij zo naast me ligt, lijkt de wereld weer een stukje beter elke keer. Als de zon opkomt. Als de zon opkomt. Ja, Tommy Meijborg doet er nog een noemer. Zondag bevrijdingsfestival, ook in Groningen natuurlijk. Ja, dat klopt. Ga je er nog naartoe of doe je nog iets bijzonders met zo'n dag? Een hele dikke jas aantrekken, denk ik. Ja. Dat wel. Nee, ik ga niet spelen dit jaar. Dus dat, maar ja, omdat we natuurlijk nu net weer van start zijn. Dus voorbereiding voor het aankomend jaar. En ik denk, gewoon lekker het festival op als het redelijk weer is. Ja, dat ligt er wel een beetje aan natuurlijk. Vind je het belangrijk dat we nog steeds een dodenherdenking hebben op 4 mei en 5 mei een bevrijdingsfestival? Heel eerlijk? Ja. Ja, dat ik één ging zeggen. Nee. Je weet maar nooit. Nee, dat is vrijheid. Is de vraag wat iemand ervan vindt. Maar... Klopt. Ik vind wel dat uiteindelijk, ik vind het super tof dat we één moment met z'n allen pakken. Dat vind ik heel belangrijk. Maar ik vind het tegelijkertijd ook heel erg belangrijk dat mensen dat in het dagelijks leven ook wat meer misschien zouden mogen en kunnen doen. Niet dat ik iedere avond in mijn bed lig met, weet je dat niet. Alleen, ik denk dat je wel iets bewuster kan leven en niet alleen maar op 1 dag in het jaar dan met z'n allen in één keer peace doen en dan de rest van het jaar niet, zeg maar. Dus dat een beetje. Ja, precies. Dat je het hele jaar elkaar een beetje... Ja, prachtig. Mooi zijn. Het hele jaar elkaar het licht in de ogen gunt. Niet misgunt, inderdaad. Mooi zijn. Ja. Ik heb al een antwoord op een vraag die ik kreeg, joeg. Ja, want Martien had even van die regen. Trouwens, ik nog gefeliciteerd Martien, hè, die juist hier. De ultieme vrijheid voor Willem Wortpiek is Noorderwien live maken. Nou, is dat mooi? Dus, nou. We komen eraan op waarom. Nou, Tietje Vlien hier. En ik zit eerst haar echte naam even Nathalie te gast. En zij is eigenlijk als artiest bezig als Tally. Ja, klopt. En toen zei je, ik wil graag nog eens even terugkomen. Dan neem ik weer muzikanten mee en dan ga ik mijn liedjes doen. En ik zei, dat mag dat wezen, want ik vind die een geweldig talent. Vertel even, wie je hebt meegenomen? Dit is Patrick Everon. Ja. Hij speelt, ik wou zeggen gitaar, de piano. Ja. Dit is een heel rare gitaar. Inderdaad, groot. En dit is Patrick Ricau, die was de vorige keer ook mee. Die speelt de gitaar. Ja. Je bent nog een tijdje bezig met muziek. Heb je de laatste tijd nog nieuwe nummers weer opgenomen? Ja, zeker. En een hele andere stijl. En ik hoop dat ik die binnenkort kan uitbrengen. En wat is een heel andere stijl? Wat meer hip-hop, R&B-achtig. Ja. Vandaag ga je 2 nummers doen. Welke ga je als eerste doen? Nothing to Say. Tally, live in Noorderwien.
That's what you want from me. Ja, Stine Kip. Ja, jongens, dames en heren. It's a live show en er gaat technisch wat mis. En dan wil ik niks anders dan jullie even de tijd en de ruimte bieden om het wel goed te doen. Dat is onze schuld. Ergens zit een knopje verkeerd. En dat vind ik niet leuk, want ik wil jullie een mooie podium bieden. Dus ik ga gewoon even ingrijpen. Ik zie de gitarist ineens ook weglopen. Er gaat iets mis hier, hè? Ja. Kunnen we even helpen? We draaien even een plaat, dames en heren. Dan gaan wij even naar de technische maleurtje. Zet hem gewoon even een plaat in, Dolf. Ja, daar is een live programma voor. Wij zullen zien dat wij alle knopjes even goed zetten. En dan straks, jawel, een goed optreden. Je van Tali, wat is fantastisch, jongen. En je kan geweldig spelen. Dus wat mij belangrijk, blijf even heen. We zijn zo weer rond. I got my eyes on you. You're everything that I see. I want your high love and emotion endlessly. I can't get over you. You left your mark on me. I want your high love and emotion endlessly. 'Cause you're a good girl and you know it. You act so different around me. 'Cause you're a good girl and you know it. I know exactly who you could be. Just hold on, we're going home. Just hold on, we're going home. It's hard to do these things alone. Just hold on, we're going home. Oh, oh, oh. I got my eyes on you. You're everything that I see. I want your high love and emotion endlessly. I can't get over you. You left your mark on me. I want your high love and emotion endlessly. Zo'n beetje is het dus. Ja, oké. En we draaien de muziek weer even voor, dames en heren. Ja, Noorderwiel Live is een live programma. Daarom zit het ook in de titel. En dan ga je soms met live artiesten dat er een knopje verkeerd zit. En dan zeg ik gewoon, dan gaan we stoppen. En dan geven we het gewoon op nijpapier in. Sorry, Tali. Zullen we het nog een keer doen? Ja, zeker. Gitarist klaar? Ja. Pianist klaar? Hartstikke mooi. Live in Noorderwiel. All of a sudden, when you got the chance, you quickly ran off to find you somebody else. All of a sudden, when you got the chance, you quickly ran off to find you somebody else. Yeah, don't turn around and just blame, yeah, you ain't got nothing to say, yeah, don't turn around and just blame and blame my baby. You ain't got nothing to say. I can't take it. You ain't got nothing to say, yeah. Your words are wasted. You're playing your games, yeah, yeah. Stumbling around and run your mouth. You don't even know what you're talking about. You're stumbling around and run your mouth. You don't even know what you're talking about. Yeah, Trust. That's what you want from me. That's what you want from me. Yeah, quit wasting time. Say what's on your mind if you got nothing to hide. Quit wasting time. Say what's on your mind if you got nothing to hide. But I can't take it. You ain't got nothing to say, yeah. Your words are wasted. You're playing your games, yeah, yeah. I can't take it. You ain't got nothing to say, yeah.
Hit it, boys. Cause I can't take it. You ain't got nothing to say, yeah. Your words are wasted. You're playing your games, yeah. I can't take it. You ain't got nothing. No, you ain't got nothing to say, yeah. Your words are wasted. You're playing your games, your games, your games, your games, baby, yeah. Tali, straks kom ik weer bij jullie. Dankjewel. Gelukkig gewoon dat goed. Ja, dat hij soms mee live shows. Bas, de manager die shit voort. Kijk uit, want het is vandaag dat iedereen strokkelt en valt. En hoe komt er reek uit en dan gaan al je dingen mis. En uiteindelijk hebben we gewoon een leuke Mickey Mouse aan, Tommy. Je gaat nog één nummer doen. Wat voor nummer? Ja, dit liedje heet Ik rook een hashjoint. Oh god. Ja. Maar het is wel met een dubbele boodschap hoor. Ja, hè? Ja. Wil je dat nog uitleggen of moeten we gewoon luisteren? Ja, het is prima, absoluut zelfs. Want dat is zo grappig. Ik heb mijn haar bijvoorbeeld nu heel erg kort. Ik had het heel erg lang. Dat zing ik ook in het liedje. Het gaat eigenlijk over mij als persoon. En tegelijkertijd dat ik af en toe een soort van ontsnapping heb. En dan rook ik inderdaad af en toe een hashjointje. En dan voor je gevoel ben je helemaal van de wereld. En dat ben je natuurlijk ook. En dan heb je het idee dat alles beter is. Maar eigenlijk is je wereld een beetje op zijn kop. En als je dan weer nuchter bent, dan ben je weer op aarde. En dan denk je weer van, oké, chill, ik ben weer terug. En daar gaat het eigenlijk een beetje over. Ja, dus dat. Gaan we spelen. Tommy Meiborg, dames en heren. Gooi mijn haar los. En af en toe dan knip ik het eraf. Ik heb wat tattoos. Die gaan er nooit meer vanaf. En ik heb geen antwoord. Op de vragen die je me stelt. Rook soms een hashjoint. Dan lijkt de wereld weer gewoon zo mooi. Wat is ze mooi, man? De wereld is mooi, maar op zijn kop zo mooi. Wat is ze mooi, man? De wereld is mooi en op zijn kop. Ik irriteer mij aan kleine steentjes in mijn schoen. Probeer te scheren. Al 25 jaar gedoe. En de liefde. Nooit, nee, nooit echt gelukt. Een carrière. Ben me nergens van bewust. Maar wat is ze mooi. Wat is ze mooi, man. De wereld is mooi. En op zijn kop zo mooi. Wat is ze mooi, man. De wereld is mooi. En op zijn kop. Tommy Meiborg. En het eerlijke verhaal over de verhoord op zijn kop. Dankjewel, tot de volgende keer. Wat mij betreft heel veel succes met de single die vandaag uit is. Noem de titel nog even. Als de zon opkomt. Tommy Meiborg. Te vinden op alle mogelijke manieren. Dankjewel, super man. Goed. Tali, ga je nou zitten? Oh, doe jij nu niet meer mee?
nee, dit is Patrick's nummer. Oké. Ja, Dus jij gaat lekker... Oké. Hey Patrick. Hey. En je gaat nu met pianist of ga je helemaal solo? We gaan het samen doen. Met z'n tweeën? Dat doe je vaak als een soort singer-songwriter-achtige... Ja, dus ik maak mijn eigen liedjes eigenlijk. Dus met onze twee als basis. En nu begon ik met mijn album en alles dus. Oh, wauw. Ja. Hoe heet het? Geen idee, nog steeds. Dat is toch gewoon nummer zonder titel? Deze nummer heet Stuck in Your Room. Oké, en hoe moet ik je aankondigen als artiest? Ja, Heb je een artiestennaam? Patrick Ricou, we zoeken nog voor een bandnaam, maar dat komt wel. Het is een opbouw. Yes, exactly. Leuk dat je het hier speelt, dames en heren. Live hallo. in Noorderwind. Ga je gang. De studio is van jou. Touch me, baby, but please I hope you take this easy. I've been looking forward, yes I have. Please let's fool around. Hold me closer. Your soft skin just needs me. Show me what happens when two worlds collide. Every morning I'm stuck in your room. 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 Crippled angel in the light, she's a queen in the dark. A quiver, my heart grows numb. My heart grows numb. Well, the shadows dancing under the moonlight, and the shadows dancing under the moonlight. Cause every morning I'm stuck in your room. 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 Every morning I'm stuck in your room.
Alle album Kleers, wat we weer graag gaan. Tali en alle oorartiesten, dank u wel. Dit weer Noorden weer live. Zullen graag snijden om 1 uur in Ljouwert bij het Bevrijdingsfestival, waar wij een prachtig mooi onderdeel van hoop je te worden. En Regina, Ja, het is in de Arendstuin. dank u wel. Dit weer Noorden weer live. Hoi. Yo.